Goedenavond iedereen en welkom op het EMSA Symposium rond het prikkelbare darmsyndroom. Wij hebben voor jullie een boeiende avond voorzien, waarin zal worden verteld over de aanpak van het prikkelbare darmsyndroom, het FODMAP-dieet, nieuwe ontwikkelingen in de behandeling en tot slot ook over de ervaringen van een patiënt met het prikkelbare darmsyndroom. We zijn dus heel erg blij dat we jullie zo talrijk mogen verwelkomen vanavond en er is ook tijd voor een vragensessie voorzien. Vragen hiervoor mogen tijdens de lezingen in de comments geplaatst worden. Er zal telkens een vraagstukje zijn na elke lezing. Onze eerste spreker van de avond is dokter Sarah Nulles. In 2012 studeerde ze af aan de Universiteit Antwerpen en vervolgde daarna haar opleiding tot gastroenteroloog. Ze volgde ook een opleiding motiliteit en functionele aandoeningen aan het Academisch Medisch Centrum Amsterdam. En momenteel is ze werkzaam bij de GZA, ofwel de Gasthuiszusters Antwerpen, en is ze ook consulente in het UZA. Vanavond zal ze ons alles vertellen over de aanpak en de symptomen van een patiënt met het prikkelbare darmsyndroom. Graag geef ik het woord aan dokter Nulles. Dankjewel, Florian. Als alles goed is, kan iedereen de eerste slide van mijn PowerPoint zien. Dankjewel voor de introductie. Mijn naam is Sarah Nulles. En zoals gezegd ben ik werkzaam zowel bij de GZA als het UZA. En nu voor deze eerste presentatie ga ik jullie kort een wegwijs maken de komende 30 minuten door de verschillende subtypes van prikkelbare darm, of IBS, waar we het gaan over hebben, en hoe dat we die patiënten juist gaan aanpakken. Nu, spijtig genoeg is er buiten iets waardoor we niet fysiek kunnen samenkomen. Dus normaal gezien was dit iets meer interactiever geweest. Maar ik heb altijd een beetje de gewoonte om van start te gaan met een aantal vragen om eens te peilen wat de kennis is of wat de ideeën alleszins zijn bij het publiek. Nu, we kunnen natuurlijk niet interactief gaan, maar misschien moet je eventjes proberen van eens eventjes na te denken wat dat je zou antwoorden op de komende drie vragen. En op het einde van het gesprek of op het einde van de presentatie gaan we hier dan op terugkomen wat nu het correcte antwoord is. De eerste vraag die ik graag aan jullie zou stellen is welk van onderstaande statements is waar met betrekking tot de behandeling van patiënten waarvan je vermoedt dat die prikkelbare darm hebben? En het eerste statement is van ja, hoeveel tijd je erin steekt is omgekeerd evenredig met het aantal keer dat die patiënt gaat terugkomen. Dus hoe meer tijd je erin steekt, hoe minder dat je die gaat terugzien. Denk je nummer twee, alle prikkelbare darmpatiënten moeten ooit toch wel eens een keertje gezien zijn door een gastroenteroloog. Nummer drie, in al die patiënten is een gastroscopie en een coloscopie mandatoire, dus verplicht, die moeten dat allemaal krijgen. Of nummer vier, in dergelijke patiënten is er eigenlijk niets abnormaals te vinden, dus je moet die mensen gewoon geruststellen en that's it. Dus wat is er volgens jullie waar in de behandeling van een patiënt waarvan je vermoedt dat die prikkelbare darm heeft? De tweede vraag, wat is het pathologische mechanisme dat eigenlijk de hoofdzakelijke bijdrage geeft aan de pathogenese van prikkelbare darm? Is dat nummer één? Die patiënten hebben vaak een psychologische comorbiditeit die aanwezig is. Dus dat is eigenlijk de driver van het ontwikkelen van het prikkelbare darmsyndroom. Is het nummertje twee? Het is een post-infectieuze status die gecharacteriseerd wordt door de aanwezigheid van inflammatie in de lamina propria van de dunne darm en colon, dus witte bloedcellen, cytokines, etc. Is het optie 3, de leaky gut? We gaan hier naar de lekkende darm. Heel populair bij een deel van de patiënten, waardoor dat er, doordat de darmwand meer permeabel is, dat er inflammatoire cellen uit de maag- en darmlumen in de darmwand gaan terechtkomen. Of is het optie 4, er is eigenlijk een allodynie aanwezig van de zenuwvezels van het maag- en darmstelsel. Of is dat hyperalgesie, of is dat allebei, of weet je het niet? Welk is volgens jou het pathologisch mechanisme dat bijdraagt aan de ontwikkeling van IBS? En dan de derde vraag, waar je misschien eens even moet over nadenken. Een typisch verhaal. Je ziet een 27-jarige dame op jouw consultatie en zij heeft eigenlijk al een heel traject achter de rug. Ze heeft al op bezoek geweest bij een vorige gastroenteroloog en die dat heeft haar eigenlijk amitriptyline voorgeschreven voor haar prikkelbare darm. De meeste patiënten die gaan allemaal de bijsluiter lezen en zij leest daarop dat dat geschreven wordt voor depressie. En ze komt naar jou met het statement van ja, die problemen zitten niet in mijn hoofd, ik ben niet depressief, ik ben niet gek. Wat ga je daarop antwoorden tegen die patiënten? Zeg je van ja, psychiatrische ziekten zijn vaak aanwezig bij prikkelbare darm, dus het is maar logisch, je moet dat nemen. Zeg je van nee, zeg, dat heeft totaal geen rol in de behandeling van prikkelbare darm, stop er maar mee. Zeg je optie 3, gastroenterologen schrijven vaak antidepressiva voor omdat die de pijnvezels in de maag- en darmtract dus kunnen onderdrukken en daardoor dus de pijn kunnen inhiberen. Of zeg je van ja, zeg, kom, je contacteert je collega en je verzoekt hem vriendelijk maar kordaat om die patiënt te contacteren, omdat hij zijn eigen problemen maar moet oplossen. Dus wat ga je daar doen met die patiënt?
Nu, toen ik nog heel jong was, dus ik denk dat de meesten die hier kijken misschien toen zelfs nog niet geboren waren, was er een heel populair programma op de Belgische tv. En dat noemden we vroeger aan 100 Vlamingen. Nu kan je dat een beetje extrapoleren van we vragen aan 100 artsen van wat spookt er door je hoofd als je aan een gemiddelde patiënt met prikkelbare darm denkt. En vaak is dat antwoord niet zo heel enthousiast. De meeste artsen en gastroenterologen zijn daar ook niet onschuldig in. Vinden dat een heel moeilijke patiëntengroep om mee te werken. Dat is omdat die patiënten vaak klachten hebben die moeilijk op punt te stellen zijn, die moeilijk te vatten zijn in cijfertjes, daar bestaan geen testen voor. Dus vaak vinden we dat een patiënt die we moeilijk kunnen helpen. Ik heb ooit een collega gehad naar wie ik heel hard opkeek, een gastroenteroloog, die zei van ja, als dat uw enige interesse is, al die functionele problemen, dat is u zelf richting een burn-out toewerken. Ja, die stevast tegen de patiënt zeggen van ja, dat is iets waar je moet mee leven. Of ik heb ook al mensen horen zeggen tegen die patiënten van ja, je hebt geen kanker, dus doe niet flauw, het is niet ernstig. Dat zijn natuurlijk opmerkingen die we liever niet doorgeven aan onze patiënt. Het doel hier van vanavond is dan ook een beetje om eigenlijk van een moeilijke relatie of van een moeilijk probleem te gaan naar een probleem dat je eigenlijk kan gemakkelijk oplossen. En enerzijds moet je daarvoor van start gaan door een correcte diagnose te stellen. En die diagnose die stellen we op basis van de Rome-criteria, waarvan de vierde editie semi-recent is verschenen. IBS, of prikkelbaar darmsyndroom, is een biopsychosociaal probleem. Dus dat omvat alle componenten wat je ziet tijdens je praktijk. Je moet de juiste medicatie voor het juiste verhaal geven. Niet elke patiënt is gebaat bij een spasmomen. Dat is niet zo simpel. Dan moet je echt luisteren en de correcte symptomen uithalen om de juiste medicatie te kunnen starten. En als je patiënt happy is, ja, dan ben je als arts toch ook maar happy. Dat is tenminste het doel waarom dat we geneeskunde gedaan hebben. En dan spreek ik voor mezelf persoonlijk, als je een moeilijke casus hebt, soms heb je mensen die al 3, 4 artsen hebben geraadpleegd, en als je die er dan echt uitkrijgt na een aantal weken, dan is dat eigenlijk heel rewarding. Dat is zeer bevredigend voor jezelf als arts. Wat is er belangrijk in dat eerste contact met die patiënt? Dat is het contact. Dus je moet natuurlijk luisteren, alarmsymptomen eruit halen. Wat werkt er niet? Dat is eigenlijk bij patiënten beginnen bevestigen. Als we hier kijken naar een studie die al in 1995 is gedaan, dan zijn ze gaan zien van ja, wat helpt er om het aantal return visits, dus het aantal keer dat die patiënt terugkomt, een beetje te verminderen. Dus wat helpt er? Dat is eigenlijk met die patiënten gaan exploreren van ja, wat zijn uitlokkende factoren? Is er iets van stress aanwezig? Ziek geweest recent? Dat soort dingen. In discussie treden met die patiënt. Wat denkt hij er zelf van? Is dat correct? Is dat niet correct? Wat zijn uitlokkende factoren? Die moet ook zeker bevragen. Wat helpt er totaal niet? Dat is bevestigen. Het is allemaal niets. Het is allemaal in orde. Het is zeker geen kanker. Dat helpt niet. Daar hebben die patiënten niet veel aan. En daar zijn ze zeker niet mee gebaat. En we zien zeker dat als je meer tijd steekt in het eerste consult, dat de patiënten ook beter het concept begrijpen van prikkelbare darm. En dat er ook meer of alleszins minder nood is aan opvolging. Omdat ze dat zelf veel beter kunnen inschatten, begrijpen en zichzelf ook mee kunnen gaan beginnen behandelen. Er is recentelijk in de UEG Journal, dat is een van onze grote tijdschriften binnen de gastroenterologie, een review verschenen waarin men eigenlijk voor de basisarts en voor de gastroenteroloog zeker ook in het bijzonder een algoritme heeft gemaakt hoe dat we de prikkelbare darm moeten diagnosticeren en behandelen. Dus dat is eigenlijk echt onze guideline waarmee wij te werk gaan gaan. Het belangrijkste, of een van de belangrijkste boodschappen die ik zeker wil meegeven, is dat eigenlijk een prikkelbare darm een positieve diagnose moet zijn. En daarmee wil ik eigenlijk zeggen dat het is niet de bedoeling dat je als maag- en darmspecialist er gaat opvliegen, tig scans, tig onderzoeken doet, erin duikt met je scope, en dan na een aantal weken die patiënt terug laat komen en zegt van ja, voilà, kijk, we hebben niks gevonden, dus het zal wel prikkelbare darm zijn. Nu, daar heeft die patiënt ook niet veel aan, want dan krijgt hij de indruk van ja, hij of zij heeft hier een beetje zitten zoeken, een beetje allerlei onderzoeken gedaan en hij vindt het niet. Dus ja, wat heb ik nu? Daarentegen raadt men aan dat eigenlijk als patiënten langskomen en je hebt een verhaal dat heel typisch is voor prikkelbare darm, van dat ook meteen zo te benoemen. Ik doe dat ook altijd tijdens een eerste contact van ja, uw verhaal is zeer suggestief voor prikkelbare darmsyndroom. We gaan een aantal onderzoeken doen om een aantal andere aandoeningen uit te sluiten die dat potentieel een andere behandeling nodig hebben. Maar voor mij past dit bij een prikkelbare darm, dus we gaan daar waarschijnlijk op afstevenen. Nu,
wat is eigenlijk of wat zijn de criteria die je nodig hebt om van een prikkelbare darm te spreken? Zoals er is gezegd, gaan we hier met de Rome 4-criteria aan de slag. En dat is eigenlijk de aanwezigheid van herhaaldelijk abdominale pijn. Minstens 1 dag per week de afgelopen 3 maanden. En waarbij dat er nog een aantal criteria aanwezig moeten zijn. Enerzijds die pijn die moet in relatie staan met het stoelgangspatroon, dus met defecatie. En dan typisch beter wanneer de patiënt naar het toilet is geweest. Er moet een verandering in de frequentie van de stoelgang zijn. Dus ofwel te veel of te weinig. Wat dat dan juist is, dat kunnen we nog in het midden laten. En er moet een associatie zijn met de verandering in vorm van de stoelgang. Ofwel heel hard, ofwel heel zacht. Dus het is ofwel te hard, ofwel te zacht bij die patiënten. En ook dat wordt eigenlijk in onze richtlijn, die zoals gepubliceerd is in de UEG Journal, aangehaald. Eerste contact ga je dus inderdaad al direct kunnen uithalen van die mensen rapporteren de aanwezigheid van pijn en een veranderd stoelgangspatroon. Tenminste 3 maanden aanwezig. En dan ga je eigenlijk verder kijken van ja, is dat inderdaad het geval? Zijn er geen argumenten voor echt organische patologie? Geef dan ook meteen aan die patiënten een positieve diagnose van prikkelbare darm. En blijf niet rond de pot draaien. Maar we gaan 1001 onderzoekjes doen om toch maar iets anders te kunnen vinden. Nu, wat zijn klachten die dat de diagnose nog mede ondersteunen? Enerzijds de pijn die beter gaat of soms zelfs verergerd wordt bij stoelgang maken. Dat is wel heel typisch. Aanwezigheid van andere abdominale klachten, bloting, het opgeblazen gevoel. Heel typisch, de dames zeggen dat vooral. Tegen het eind van de dag ben ik 6 maanden zwanger en tegen de ochtend als ik geslapen heb, is dat weg. Dat is een heel klassiek symptoom van prikkelbare darm. Aanwezigheid van winderigheid. En dan zijn er nog klassieke niet-gastrointestinale symptomen die ook heel vaak voorkomen bij prikkelbare darm, migraine, patiënten met seksuele problematiek. En dan denk dat ze er bijna allemaal over klagen dat ze het continue moe zijn of de verminderde energie. Een heel lastige klacht om mee aan de slag te gaan. Maar we zien dat dat heel vaak aanwezig is bij die prikkelbare darmpatiënten. Is dat aanwezig, dan kan je echt al wel tegen je patiënt zeggen van kijk, ik vermoed dat het dit gaat zijn. Wat is er een reden tot ongerustheid? En dat zijn eigenlijk, of dat is het waslijstje hieronder dat je altijd moet bevragen. Dat zijn patiënten die 50 jaar of ouder zijn. Daar is geen discussie over, die moeten verder onderzoeken krijgen. Zijn dat mensen met bloed in de stoelgang? Zij van perianale problematiek, zoals een fissuur of hemorroïde. En ook dat is iets waar je altijd heel voorzichtig moet zijn om daar meteen de oorzaak bij te leggen. Gewichtsverlies, anemie of bloedarmoede, zeer belangrijk. Mensen met een familiale belasting voor auto-immuunaandoeningen, zoals celiakie, ziekte van Crohn of colitis ulcerosa of darmkanker. Bij klinisch onderzoek een massa of ascites, ja, natuurlijk geen excuses, moet je verder gaan nakijken. Is er inflammatie op het labo, zeker sterk verminderde eetlust? Zijn de klachten 's nachts aanwezig? Is er koorts aanwezig? En is het eigenlijk een patiënt die voordien nooit bij een arts kwam, maar nu plots klaagt over een aantal van die symptomen, zelfs al vallen die dan mooi binnen het kadertje van de Rome 4-criteria, dan moet je gaan zeker zijn dat er geen organische pathologie aanwezig is. Nu, hoe communiceer je dat met je patiënt? Want bij die prikkelbare darm ga je een aantal onderzoeken doen om organische pathologie uit te sluiten. Maar vaak ga je niet vinden. Maar die mensen gaan natuurlijk zeggen, ja, ik heb wel pijn. Ik ben hier niet aan het overdrijven. Ik heb elke dag last. Dat hindert mijn functioneren. Hoe communiceer je nu aan je patiënt dat er inderdaad niks mis is? Ja, althans niet voor zover wij weten, volgens de huidige stand van de wetenschap. Maar dat je toch klachten ervaart. Nu, meestal begin ik dan, zoals hier rechts eigenlijk afgebeeld, een klein tekeningetje te maken. En dat tussen de hersenen, het centraal zenuwstelsel, en de darm, dat er daar eigenlijk continu een communicatie is van zenuwen. En er zijn zelfs meer zenuwen in het maag-en-darmstelsel dan in het centraal zenuwstelsel. Als je dat zinnetje erbij vermeldt, dan heb je het meestal meteen mee in je redenering. Nu, de hersenen gaan eigenlijk signalen sturen die overgeïnterpreteerd kunnen worden door de darm. En omgekeerd gaat de darm signalen sturen naar de hersenen die eigenlijk geïnterpreteerd worden als zijnde abnormaal. Dus een gewoon fysiologisch symptoom van zijnde een beetje opwekking, passage van stoelgang of passage van voedselcontent, kan eigenlijk door de hersenen als pijnlijk ervaren worden, terwijl er natuurlijk niks abnormaals aanwezig is op dat ogenblik. Dus de hersenen gaan de signalen die komen van het maag- en darmstelsel interpreteren en die zijn eigenlijk te gevoelig, die gaan normale signalen als zijnde pathologisch interpreteren. Nu, vaak kan voeding,
aanwezigheid van bacteriën kunnen eigenlijk symptomen teweeg brengen die bij een normale patiënt als normaal ervaren worden, waar we geen klachten van hebben. Maar bij prikkelbare darmpatiënten gaat dat ervoor zorgen dat er meteen een signaal gegeven wordt van hier is iets abnormaals aan de hand. Als ik veel gluten en tarwe eet, ja, dat doet mij niks. Ik ga hoogstens een klein beetje winderig worden, maar ik heb daar geen pijn van. Nu, bij een prikkelbare darmpatiënt gaat die bloting of dat opgeblazen gevoel veel meer uitgesproken zijn en die gaat dat meteen als pijnlijk ervaren, daar er natuurlijk niets afwijkend aanwezig is in het maag- en darmstelsel. Waar moet je mee opletten? Wat zijn dingen die dat concern of waar je eigenlijk moet op je kiezen zijn dat er iets aan de hand is? Alle patiënten verdienen eigenlijk een basislabo om te kijken dat er zeker geen inflammatie aanwezig is, inclusief een CRP. En een heel gemakkelijke screeningstool voor ons is de bepaling van het fecaal calprotectine in de stoelgang om IBD, dus de inflammatoire darmaandoeningen zoals ziekte van Crohn en ulcerosa of andere inflammatoire aandoeningen, uit te sluiten. De patiënten die diarree hebben en die blijven klagen, zijn dat mensen die uit een gebied komen met een hoge frequentie of een hoge incidentie aan celiakie, dat zijn de westerse landen, dan moet je natuurlijk serologie gaan doen. En als die afwijkend is, best een gastroscopie met biopterie uit het duodenum gaan nemen. Is er een probleem dat gestart is na een recent bezoek aan de troop, ja, dan is een stoelgangstaal herhaaldelijk bepalen mandatoire, zeker voor parasieten te kweken. En zijn patiënten niet responsief, dan kan je ademtesten gaan doen voor malabsorptie uit te sluiten. Patiënten met, zoals gezegd, een familiale belasting, een gewichtsverlies of bloedverlies of een massa, die hebben gewoon een coloscopie nodig, punt. Boven de 50 jaar, ook daar moet niet lang mee getwijfeld worden, die moeten meteen bijkomende onderzoeken krijgen. Nu, wat weten we over de pathogenese van prikkelbaar darmsyndroom? Enerzijds heel veel en anderzijds bitter weinig. Wat het meest gekend is, of wat nu de meeste patiënten ook al wel kennen, is de zogenaamde brain-gut axis. De hersen-darmas, zoals we dat eigenlijk in het beetje bizar Nederlands vertalen. Waarbij we zien dat er eigenlijk gastcel- of gastfactoren zijn, zoals het geslacht, leeftijd en ras. Een jonge vrouw is nu eenmaal meer at risk voor prikkelbare darm te krijgen dan een oudere man. En dan nog bijkomend verworven factoren eigen aan de patiënt, levensstressoren, aanwezigheid van inflammatie, laaggradig dan, en het microbioom, die ervoor gaan zorgen dat er eigenlijk een wisselwerking is en dat enerzijds een motiliteit, dus het gaat te snel, het gaat te traag opkeren, dat er een hypersensitiviteit is, patiënten voelen veel sneller pijn dan een gewone controlepatiënt, en dat zo al dus de klachten gaan ontstaan. Nog een hele mooie figuur is hier aan de hand van Camilleri, ook een van de pauzen van de functionele gastroenterologie, die ook vooral veel op de prikkelbare darm werkt. Waar we zien, als we hier kijken, zien we hier deze print een darmpje afgebeeld met de zenuwvezels naar het ruggenmerg, waar dat eigenlijk onze pijnbanen verlopen. En vandaar eigenlijk langs de dorsale kolommen opstijgen naar de centrale hersens, naar de centrale hersenen. Dan zien we dat als er bij een prikkelbare darmpatiënt een prikkel ervaren wordt, dat mag een beetje opwekking zijn, dat mag gasvorming zijn, wat dan ook, dan gaan die zenuwen veel sneller dan bij een controlepatiënt een pijnprikkel geleiden, zo naar het centraal zenuwstelsel geleid worden, waardoor de patiënten pijn gaan ervaren. Dat noemen we dan de brain-gut axis. Wat weten we nog? Er zijn een aantal pathologische mechanismen binnen prikkelbare darm die weliswaar zeer goed gekend zijn, maar die niet aanwezig zijn bij alle patiënten. En daar ligt natuurlijk een beetje de moeilijkheid om te zien wat bij welke patiënt de oorzaak is van zijn klacht, van zijn pijn, van zijn diarree of van zijn constipatie. Nu, van dezelfde groep van Camilleri, zoals daar juist al vermeld, zien we dat een aantal patiënten die prikkelbaar darm hebben met diarree, dus we hebben twee grote groepen, zoals reeds gezegd, de diarree en de constipatie-dominante prikkelbare darmpatiënten. Bij die diarree-patiënten dat een aantal van hen eigenlijk een gestoorde galzoutenmalabsorptie heeft. Nu, galzouten, zoals de meesten onder jullie wel weten, is dat mogelijk voor de vertering van de vetten. Als die terechtkomen in de darm, gaat het ervoor zorgen dat er meer water eigenlijk in het lumen gesecreteerd wordt en dat patiënten een versnelde transit gaan hebben, dat er meer vocht gaat inkomen en dat de patiënten zich dus met diarree gaan presenteren. Nu, men schat dat die galzoutenmalabsorptie aanwezig is bij 30 tot 40 procent van de prikkelbare darmpatiënten die vooral een diarree-predominant subtype hebben. Dus dat zijn patiënten waar je in theorie een galzoutenbinder aan zou kunnen geven om zo de hoeveelheid of de te grote hoeveelheid aan galzouten in de dikke darm kan gaan binden
in de hoop dat er natuurlijk minder vocht en water in het darmlumen terechtkomt en ze daardoor minder diarree gaan krijgen. Dat is ook al in het verleden herhaaldelijk aangetoond. Hier zien we een studie uit Guts. Dat is ook een van onze bijbels binnen de gastroenterologie, waar de mooie papers in gepubliceerd worden. En we zien, als we kijken naar patiënten die een CECAT-test, dat is eigenlijk een test voor te kijken hoeveel galzouten er aanwezig zijn in de darm. We zien dat patiënten bij wie dat er eigenlijk de colon-transittijd veel korter is, dat de hoeveelheid galzouten die teruggeabsorbeerd wordt door de darm, dat die veel lager is dan bij patiënten met een lange transittijd. Dus als de galzouten veel minder teruggereabsorbeerd worden, er blijven er meer achter in de darm. Ze zijn osmotisch actief daar. Kunnen ze meer vocht aanzuigen en zo dus voor zorgen dat de transittijd verkort en dat ze veel meer klachten gaan vertonen. Wanneer we dan kijken naar patiënten bij wie er een galzout minder gegeven wordt, dan zien we hier eigenlijk een groep patiënten die op baseline een aantal klachten vertonen. Dus dat wordt weergegeven door de IBS Symptom Severity Score. Een hoge score zijn patiënten met veel klachten. Als we die galzoutenbinder gaan geven aan die subgroep van patiënten, dan zien we dat de symptoomscore eigenlijk stelselmatig gaat zakken totdat er echt een significant lagere symptoomscore aanwezig is. Dus dat is wel degelijk bij een subgroep van de patiënten de oorzaak of een van de bijdragende oorzaken aan de prikkelbare darm of aan de klachten zoals we die zien bij prikkelbare darmen. Nog een gekende, en dat is dan eigenlijk iets wat de collega's van het UZ in Leuven op hun konto mogen schrijven. Dat is eigenlijk de kennis die we weten over de aanwezigheid van de mastcellen en de inflammatie in de darm, hoe die eigenlijk ervoor gaat zorgen dat patiënten klachten ervaren zoals we zien bij het prikkelbare darmsyndroom. We zien bij patiënten met IBS dat zij eigenlijk op microscopisch niveau dat er een verhoogd aantal aan mastcellen, dat is een subtype van leukocyte of witte bloedcel, aanwezig is eigenlijk in de lamina propria van die darmwand. Nu, als die mastcellen in contact komen met een allergeen, dat kan een bacterie zijn, dat kan een voedselantigen zijn, maakt niet uit, dan gaan die natuurlijk degranuleren en stoffen vrijstellen, die enerzijds gaan binden op de tight junctions tussen de cellen van de lamina propria, of van het epithel zelfs van de darm, waardoor die meer permeabel gaan worden en er een vicieuze cirkel in gang gezet wordt. En anderzijds gaan die ook cytokines en neurotransmitters vrijstellen, die kunnen binden eigenlijk op nociceptoren, op afferente zenuwen en zo het pijnsignaal in gang zetten. Dat is eigenlijk wat we zien bij patiënten met een post-infectieus prikkelbare darm, die bijvoorbeeld ziek zijn geweest op vakantie, klassiek verhaal, op reis naar Zuidoost-Azië, 2 weken diarree. Patiënten komen terug naar België en ze blijven eigenlijk maanden, soms jarenlang last hebben van pijn en een losters toegangspatroon. Dan zien we vaak op microscopisch niveau dat er daar toch een inflammatoire substraat te vinden is, die dat eigenlijk de boel in gang houdt. Nu, de collega's uit Leuven hebben daar ook een mooie studie bij gedaan. Wat hebben ze gezien? Ze hebben aan die patiënten eigenlijk Ebastine gaan geven. Dat is een antihistaminicum dat ervoor gaat zorgen dat histamine niet kan binden enerzijds op die zenuwvezels, op die afferente zenuwen. En bij de patiënten die Ebastine krijgen, die zijn hier weergegeven met de zwarte bolletjes, zien we dat het aantal patiënten dat considerable relief, dus die zeggen van ja, ik heb echt wel beterschap van mijn klachten, dat die na 12 weken behandeling significant hoger ligt dan het aantal patiënten dat significant beterschap heeft wanneer die met placebo behandeld zijn. En als ze dan stoppen met de Ebastine, dan zien we heel snel na 2 weken terug een return naar baseline, dat ze terug klachten krijgen van hun prikkelbare darm. Een klassieker, we hebben er daarnet ook al eventjes op ingespeeld met die mastcellen. Heel veel patiënten lezen daar ook over in de tijdschriften. Dat is het concept van een lekkende darm of de leaky gut. En er zijn altijd believers en non-believers. Ik was daar in het begin heel sceptisch tegenover. Maar meer en meer zien we inderdaad dat bij die patiënten met prikkelbare darm, als we daar biopsietjes nemen en als we daar de permeabiliteit van meten, dat die inderdaad verhoogd is. En dat bij die patiënten dus theoretisch alleszins tot nu toe geweten, dat daar makkelijk luminele antigenen, het zij bacteriën, het zij antigenen van voedsel bijvoorbeeld, makkelijker doorheen die darmwand, dus doorheen de tight junctions van het epithel kunnen doorbrengen. Zo gaan binden eigenlijk op antigeen-presenterende cellen en zo althans de inflammatie onderhouden of een pijnsignaal in gang zetten. Dus de leaky gut, daar is heel veel sceptisch tegenover geweest, maar meer en meer moeten we inderdaad bekennen dat dat een deel van de patiënten alleszins ook weer zal bijdragen aan het ontstaan van de prikkelbare darm.
Dat is ook een aantal keer al in een aantal mooie studies getoond. Een van de studies die ik zelf heel indrukwekkend vond, is eentje van Tim van Uitsel, waarbij hij gaat kijken naar patiënten die zenuwachtig zijn, naar het effect eigenlijk op de permeabiliteit van hun darm. Dus wat heeft hij gedaan? Hij heeft een controlegroep van patiënten. Hij heeft die patiënten enerzijds een NSAID gegeven en anderzijds heeft hij die patiënten ook gezegd van ja, nu ga je moeten een presentatie geven alsof je een examen hebt eigenlijk. En dan bij die patiënten dan biopsietjes genomen uit het maag-en-darmstelsel om te kijken wat de permeabiliteit is. Ik ga eventjes naar deze grafiek hier rechtsbovenaan. Als we naar A kijken, dan zien we bij die patiënten in de controlegroep, het is een maat voor de permeabiliteit op de y-as, dat die een bepaalde permeabiliteit hebben, die biopsietjes. Kijken we naar NSAID's, dat kennen we allemaal, de uitlokker van de maagzweren, bijvoorbeeld van de ulcera, dan zien we dat die de permeabiliteit fors verhoogt in vergelijking met controlepatiënten. Maar als je tegen die mensen zegt, van ja, nu ga je binnenkort een mondelinge presentatie moeten geven, ga je een examen doen, ook dan zien we dat die patiënten plots echt een significant hogere permeabiliteit hebben in hun maag- en darmstelsel. Dus stress alleen is al in staat om onze permeabiliteit te verhogen. Indrukwekkend. En wat zagen we dan nog? Als hij aan die patiënten DSCG hier weer gegeven gaf, wat eigenlijk ervoor gaat zorgen dat die mestcel, waar we daarnet al een aantal keer over gesproken hebben, niet gaan degranuleren, dan zien we dat die permeabiliteit terugkeert naar het baseline niveau. Dus eigenlijk een heel mooie studie om aan te tonen dat inflammatie, net zoals stress bijvoorbeeld, een rol kan hebben op de darmpermeabiliteit en zo klachten bij de patiënt kan in gang zetten. Wat daar ook heel hard handig op inspeelt, is eigenlijk de recente op de markt brengen van gelsectan. Is eigenlijk een productje dat op twee manieren gaat werken. Dat gaat enerzijds de inflammatie een beetje dempen in dat maag- en darmstelsel. En anderzijds gaat dat een beschermend laagje leggen op de dunne darm, waardoor in theorie die antigenen uit de dunne darm minder makkelijk doorheen de darmwand gaan kunnen treden. En dan gaat dan kijken waar het verschil is met placebo-patiënten. Nu zien hier op dag 1 de patiënten in het blauw weergegeven zijn degenen die die gelsectan krijgen. En de patiënten in het rood weergegeven zijn de patiënten die placebo krijgen. En eigenlijk, ja, heel spectaculair. Op dag 15 zien we al dat 87% van die patiënten plots een normaal gevormde stoelgang gaat krijgen. Daar waar dat eigenlijk op dag 1 niemand een normaal gevormde stoelgang had. Op dag 28 wordt er dan een zogenaamde crossover gedaan. De behandelde patiënten krijgen het placebo en de placebo krijgen de behandeling. En dan zien we mooi eigenlijk dat de resultaten omkeren. Nu, een beetje bizar, waardoor dat we toch eventjes met de nodige scepties ook naar deze studie moeten kijken, is dat de placebo-respons bij deze groep 0% is. En dat zien we eigenlijk nooit bij prikkelbare darmpatiënten. We zien meestal een placebo-respons van om en bij de 30-40%. Dus het is toch met enige scepties deze fantastische data te interpreteren. Hoe ga je van start met de behandeling? Want er is een hele myriade aan producten op de markt voor prikkelbare darm te behandelen. Wel, het meest gemakkelijke of het meest ding waar ik meestal van start ga, is eigenlijk het predominante symptoom bij die patiënten eruit te vissen. Hebben ze vooral diarree? Komen ze vooral met een klacht van constipatie? Is het vooral een klacht van pijn? Of is het vooral een klacht van bloating en opgeblazen gevoel? Diarree en constipatie zijn meestal makkelijke symptomen om mee te werken. Pijn en bloating, dat is meestal een ander paar mouwen, omdat dat vaak eerder refractaire klachten zijn. Nog eentje waar ik zeker voor wil waarschuwen, dat zijn de patiënten die met alleen maar pijn komen. Die ga je sowieso, of dat je nu huisarts bent, of gastroenteroloog of internist, die ga je sowieso tegenkomen. En vaak krijgen die zo het etiket van ja, dat is prikkelbare darm, want ze hebben buikpijn. Maar als je dan verder gaat doorvragen, dan zie je dat die mensen eigenlijk totaal geen problemen met de stoelgang. Dat is niet hard, dat is niet plat. Er is ook geen effect van het defekeren zelf op de klachten. Nee, die mensen hebben eigenlijk alleen maar pijn. Dan vallen die meestal in de categorie van wat wij CAPS noemen, de Centrally Mediated Abdominal Pain Syndrome. Dat zijn patiënten die vaak moeilijk te behandelen zijn, waar de klachten moeilijk onder controle te brengen zijn en waar het er vooral een belang is om te werken weer op die biopsychosociale as. Dus vooral de relatie met je patiënt goed in kaart brengen, goed alles bevragen, zien dat de pathogenese duidelijk is, dat die mensen dat snappen en dan zo eigenlijk aan de slag gaan met een combinatie van zowel gedragstherapie als medicamenteuze therapie. Er zijn verschillende, zoals twee slides geleden al laten zien, verschillende behandelmethodes. Wie heeft er nu baat bij welke methode? Er is van alles op de markt. De diëtisten gaan daar zo meteen ook veel meer uitgebreid in detail.
Je FODMAP, dat is iets waar je waarschijnlijk al van gehoord hebt. Dat zijn meestal patiënten die al van alles wel eens een beetje geprobeerd hebben, waarbij dat toch niet allemaal perfect in orde komt. Dat zijn misschien kandidaten inderdaad voor een FODMAP-dieet. Je hebt behandelingen die vooral de constipatie gaan targeten. Een van de meest gekende is de Constella of de linaclotide, wat tegelijkertijd ook een beetje op de pijn en de bloating kan werken. Een heel dankbaar product. Nu, Prostoon is niet beschikbaar in België, voor zover ik weet. Dus daar gaan we ook niet zoveel over uitweiden. Behandeling tegen diarree, loperamide of Imodium. Heel veel mensen hebben om een of andere bizarre reden daar heel veel angst van. Ze durven dat niet nemen. Vaak gaan die patiënten dan inderdaad wel naar de constipatiekantoor slaan. Maar dat is iets waar heel veel mensen heel veel schrik van hebben. Eigenlijk een beetje onterecht. Dan de galzoutenbinders, waar we het daar straks al over hadden. Cholestyramine bijvoorbeeld, bij mensen met vooral een heel opvallende waterige diarree, die soms ook 's nachts aanwezig is, kan een heel dankbaar product zijn om te behandelen. En dan nog een aantal dingen waar we zo meteen op gaan terugkomen. Pijn, zoals gezegd, is een klacht die heel moeilijk te behandelen is. Daar bestaan de klassieke antispasmodica voor, type spasmoom en type tempocol. Maar een groot deel van onze patiënten, als ze al de stap naar een ziekenhuissetting gezet hebben, hebben dat vaak allemaal al geprobeerd in de ambulante setting. En dan komen we vaak, of gaan wij vaak aankloppen bij onze collega's psychiatrie voor tricyclische antidepressiva en SSRI's voor te schrijven, omdat dat vooral op die pijnbanen gaat inwerken, omdat dat die pijntransmissie, die signaaltransductie gaat inhiberen en daardoor vooral de pijn onder controle gaat brengen. Nooit vezels vergeten. Heel veel mensen die hebben constipatie, diarree, die hebben van alles geprobeerd. Maar dan, als je gaat luisteren, is dat een heel moeilijk onder controle te brengen, toegangspatroon. En zo'n beetje koolfiber of zo'n beetje optisch fiber, dat maakt vaak al een wereld van verschil voor die patiënten. Het enige nadeel is dat sommige van hen meer bloating, meer opgeblazen voelen en meer winderigheid gaan rapporteren. Dat zien we meestal niet met oplosbare vezels, dus met de isvagula of de typische koolfiber. Maar toch, er zijn er een aantal die na een paar weken terugkomen en heel kwaad ook terugkomen. Hè, dat hun klachten totaal niet onder controle zijn en zelfs veel erger zijn. Nu, de vezelsupplementen hebben vooral een rol eigenlijk in IBS-C, dus in de constipatie-predominante prikkelbare darm. En we zien daar dat de number needed to treat 7 is. Dus we moeten eigenlijk 7 patiënten behandelen om een goed effect te hebben. Dus dat is wel degelijk de moeite waard om te proberen. Ik weet niet of jullie weten wat de number needed to treat van bijvoorbeeld een statine is, eigenlijk in het verhinderen van een acuut myocardinfarct in secundaire preventie. Dat is meer dan 13. Dus als je allemaal dat gaat voorschrijven, dan denk ik dat een vezeltje voorschrijven voor je prikkelbare darmpatiënt zeker niet te veel moeite gevraagd is. Een hele hoop mensen die gaan bij jou komen en die hebben al van alle diëten geprobeerd. Die hebben al glutenvrij gegeten, die hebben al lactosevrij gegeten. Dat doet allemaal niet veel of ze hebben het alleszins niet kunnen objectiveren dat er een merkbaar verschil is. En daar gaat zo meteen ook de collega diëtisten ook nog verder op ingaan. Je kunt ook gewoon alles skippen, dat is misschien nog wel grofweg uitgedrukt, en een FODMAP-dieet starten. Nu, wat is FODMAP? Het staat eigenlijk voor fermentable oligosaccharides, disaccharides, monosaccharides en polyolen. Ja, dat zijn typisch voedingsbestanddelen die heel veel gastvorming kunnen geven als ze in de dikke darm terechtkomen, veel bloating, en meestal ook resulteren eigenlijk in losse stoelgang. En als men gaat kijken, naar FODMAP is aan de Universiteit van Monash in Melbourne, eigenlijk heeft dat daar zijn oorsprong gevonden. Men zag dat een patiënt die eigenlijk een typisch Australisch dieet volgde, hier weergegeven met de doorlopende lijn eigenlijk, dat die een vastscore hadden van gemiddeld 40. Als men die patiënten dan op een laag FODMAP-dieet zette, dan zag men dat die patiënten eigenlijk veel minder pijn gingen rapporteren. En in de gezonde controle zit geen verschil tussen een typisch Australisch dieet en een FODMAP-dieet. Dus eigenlijk een heel mooie studie. Ook daar is er een crossover gebeurd, dat de controles het FODMAP-dieet kregen en omgekeerd de FODMAP terug naar een normaal dieet gingen en dat de klachten dus inderdaad plots veranderden. FODMAP is nu... Natuurlijk, de gluten worden daar geëlimineerd. Is dat nu de reden? Vermoedelijk niet. In meer recente studies zien we dat het vooral de fructanen zijn die daarin zitten, die dat symptomen gaan veroorzaken. En dat zit natuurlijk in gluten, is er een grote fractie aan fructanen. Dat verklaart waarom dat mensen die een glutenvrij dieet gaan eten zich toch een stukje beter voelen, ondanks het feit dat ze natuurlijk geen typische glutenintolerantie of celiakie hebben. Omdat eigenlijk die fructanenfractie in die gluten ervoor gaat zorgen dat de klachten gaan ontstaan. Dan heb je een hele
patiëntenpopulatie die dat allemaal een beetje beu is, die zeggen van ja, ik wil geen medicatie, ik wil eigenlijk alleen maar natuurlijke producten krijgen. Bestaat dat? Ja, dat bestaat zeker. En daar is eigenlijk best wel wat evidentie voor. Een van de meest gekende is de Iberogast, een natuurlijk product eigenlijk, waar we uit de studies zien dat dat wel degelijk prokinetisch gaat werken, dat dat de accommodatie van de maag kan verbeteren. Om die druppeltjes kan je overal krijgen. En als we kijken naar een aantal studies, dit is nu wel niet in prikkelbare darm, maar in patiënten met functionele dyspepsie, een beetje de prikkelbare darm van de maag dan, dan zien we dat als we die patiënten op Iberogast zetten, dat er na 8 weken 43% eigenlijk volstrekt symptoomvrij is, in vergelijking met maar 3% bij de placebo-groep. Maar hier 3%, dat is heel laag voor eigenlijk een IBS of een functioneel dyspepsie-studie. Dus dat is een beetje kritisch interpreteren. Hetzelfde zien we in een volgende studie uit 2007. Dat is al ietsje realistischer. 53% beterschap in de placebo-groep. Daar waar de patiënten met Iberogast 62% symptoomvrij is. Dus dat is eigenlijk veel realistischer voor een functionele darmstudie. Een andere gekende is het Empokol, of pepermuntolie, dat we ook heel vaak voorschrijven. Gaat zowel pijn en bloating behandelen. Dus dat is een goed product om te starten bij die patiënt met die moeilijk behandelbare klacht van pijn en bloating. En we zien dat bij prikkelbare darm, dus PDS zoals we hier zien, dat eigenlijk 50% van de placebo-behandelde patiënten beter is en 78% van de gewone behandelde patiënten. En dat herhaalt zich eigenlijk in de verschillende studies achteraf. En dan de laatste, de Reconcito, heel populair eigenlijk in de Oosterse gebieden. Dat is eigenlijk een mengsel van allerlei kruiden. Ook daar zien we eigenlijk weliswaar in de functionele dyspepsie-studies een beterschap eigenlijk op de pijn en op de distensie. Dan kom ik een beetje bij het heikele punt van die zogezegde antidepressiva. Ik gebruik dat woord niet graag, want dat impliceert of dat laat uitschijnen aan de patiënt dat je eigenlijk een psychologische of psychiatrische oorzaak ziet als de reden van zijn prikkelbare darmprobleem. Daar waar dat eigenlijk bij een vierde tot een derde van de patiënten weliswaar meespeelt, maar zeker niet bij allemaal. Dus het is altijd een lastig woord om te gebruiken in de consultatieruimte. En we spreken dan eigenlijk ook liever over neuromodulatoren. We hebben verschillende klassen. De gekende zijn natuurlijk de tricyclische en de SSRI's. En de tricyclische zijn eigenlijk een eerste keuze bij patiënten met functionele darmproblemen waar pijn predominant op de voorgrond staat. En de SSRI's bij de patiënten waar vooral een component angst en fobie eigenlijk ook op de voorgrond komt te staan. Is dat de moeite waard om te proberen? Ja, bij patiënten met pijn zien we dat de number needed to treat voor die tricyclische, dus amitriptyline of Redomex, die zijn van de meest gekende, amper 4 is. Dus denk terug aan die statines. Bij die patiënten met een myocardinfarct, je moet 13 of 14 patiënten een statine geven om een STEMI te vermijden. En hier moet je er amper 4 behandelen om ze pijnvrij te krijgen. Dat is toch best de moeite om te proberen. Wanneer ga je welk kiezen? Dat hangt eigenlijk puur af van het nevenwerkingenprofiel en van het profiel waar de patiënt zich mee presenteert. Dat zijn lage dosissen waar we mee starten. Dat zijn zeker niet de klassieke dosissen zoals in de psychiatrie gaan gebruikt worden. En leg dat ook uit aan uw patiënt. Dit is de reden dat ik een neuromodulator gebruik. Dat is om die pijnvezels te onderdrukken, om ervoor te zorgen dat het pijnsignaal niet wordt doorgegeven. Een laatste, een heel hot item. Ja, de patiënt gaat daar sowieso mee langskomen ook. Een stoelgangstransplantatie. Dat wordt heel vaak in de boekjes ook vermeld. Helpt dat bij patiënten met het prikkelbare darmsyndroom? Nu, vorig jaar is er eigenlijk een hele mooie studie gepubliceerd door collega's uit Scandinavië, waarbij ze van één superdonor eigenlijk stoelgang hebben gebruikt en daar een aantal patiënten mee behandeld hebben. En we zien bij die patiënten, hier zien we in de y-as het percentage respons, na 2 weken dat maar liefst 80% van die mensen die 60 gram van die stoelgang hadden gekregen, dat die significant meer effect hadden dan de patiënten die een placebo-behandeling hadden gekregen. En na 3 maanden zien we dat dat effect eigenlijk oploopt tot 90% en maar 24% bij de placebo-groep. Dus dat is echt een heel indrukwekkende studie die toont dat prikkelbare darm kan behandeld worden met een stoelgangstransplantatie. Maar amper een jaar daarvoor is er eigenlijk een meta-analyse gepubliceerd van 4 studies, of die 4 studies omvat, alle naar een stoelgangstransplantatie kijkend. Wat zien we? Geen enkel effect van stoelgangstransplantatie op de klachten bij prikkelbare darmpatiënt. Nu, aan wat ligt dat nu, dat die data zo verschillen? Is dat die donor die dat eigenlijk de perfecte stoelgang had? Dat is eigenlijk het onderwerp van verder onderzoek. Tot nu toe kunnen we niet zeggen aan de patiënt dat dit eigenlijk een goede behandeling is. Er is meer studie nodig om daar verder op in te gaan.
En om dan eventjes terug te komen op onze drie vragen. Welk statement is waar als je kijkt naar de patiënten die prikkelbare darm hebben? Dat is de eerste. Hoe meer tijd je daarmee spendeert, hoe minder vaak je die patiënt gaat terugzien. Je moet dat uitleggen, je moet die mensen teachen, je moet ze natuurlijk ook behandelen. Maar zeker niet iedereen naar de gastroenteroloog doorsturen is niet nodig. Niet iedereen moet een colo en een gastro hebben. En gewoon geruststelling werkt niet. Dat geeft indruk alsof je niet goed weet waar je mee bezig bent. Welk pathologisch mechanisme speelt mee aan de ontwikkeling van prikkelbare darm? Ja, dat zijn ze allemaal. We zien bij een kwart tot een derde dat er iets psychologisch, een cofactor aanwezig is. We zien vaak toch op microscopisch vlak een laaggradige inflammatie. De leaky gut staat wel degelijk en die allodynie of de hyperalgesie ook bij die patiënten. En dan de 27-jarige dame die zegt: ik ben niet gek, ik heb geen amitriptyline nodig. Wat zeg je daartegen? Ja, we schrijven vaak antidepressiva voor, omdat die gewoon op pijnzenuwvezels gaan intreden, gaan inwerken, excuseer, en daardoor de pijn kunnen onderdrukken. Dus dat is wel degelijk iets dat een valabele en gevalideerde behandeloptie is bij de patiënt met prikkelbare darm. Dank u wel. Ik denk dat ik al een beetje over mijn tijd ben gegaan. Ik zal heel blij zijn om jullie vragen te beantwoorden, mochten die er zijn. Dank u wel, dokter Nielis, voor de interessante presentatie. Ik zal ineens aan de vragen overgaan. De eerste vraag is, stel ik ben een patiënt en ik vermoed dat ik aan het prikkelbare darmsyndroom leid, ga ik dan best aan de huisarts of meteen aan de specialist? Dat heb ik al zo'n beetje vermeld eigenlijk in de PowerPoint. Niet iedereen hoeft naar een gastroenteroloog doorverwezen te worden. Als het echt een klassiek verhaal is en er zijn geen alarmsymptomen, dan kan elke huisarts daar perfect mee aan de slag gaan. En eigenlijk beginnen met de basisbehandeling of het pathogenese alleszins al uit te leggen aan de patiënt. Dus die hoeven niet per se allemaal bij de maag- en darmspecialist terecht te komen. Dat mag, dat is eigenlijk meer dan 50% van onze populatie dat wij zien. Maar als het een geruststellend verhaal is, als er een bloedname gedaan wordt, er zijn geen alarmsymptomen, er is geen familiale belasting, dan kan je dat gerust eventjes temporiseren. Oké. Iemand vertelt, ik heb een eliminatiedieet gedaan voor hevige kolieken. Ik las dit nog niet tussen de symptomen staan, maar hoort dit ook bij een van de types? Ja, de kolieken of de pijn is niet heel specifiek voor het zij diarree predominant, het zij constipatie predominant. Kan bij de beide horen. Het eliminatiedieet kan daar een rol in spelen, maar vaak zien we dat die mensen toch eigenlijk de antispasmodica kant gaan opgaan en daar ook een behandeling voor gaan nodig hebben eigenlijk. De volgende vraag is, hoe snel werkt de pepermuntolie op de pijn? Kan men dit bijvoorbeeld enkel innemen wanneer iemand met prikkelbare darmsyndroom pijn ervaart? Of kan je het ook op regelmatige basis innemen? Dat is een heel goede vraag. Ik had dat misschien ook moeten vermelden. Al die productjes die zijn enerzijds niet zaligmakend. Dat werkt altijd 40-50% max van de patiënten, omdat het zo'n diverse groep is en er zo'n diverse pathologie onderliggend is. En we zien eigenlijk ook dat het effect van de pepermuntolie pas maximaal is na 6 tot 8 weken. Dus die mensen moeten echt 8 weken lang stelselmatig de pepermuntolie, de Tempocol, nemen voordat je kan zeggen of het effect voldoende is, ja dan nee. En ook belangrijk voor de Tempocol is dat dat zeker in een beetje een opbouwschema verloopt. Dus de eerste week 1 tabletje doe ik meestal, omdat dat vaak een beetje reflux en pyrosis kan uitlokken. Maar dus on-demand met de pepermunt is meestal onvoldoende. Dat kan dat mensen zeggen, van, ja, dat werkt bij mij on-demand, maar dan is de kans heel dat er ook wel wat placebo-effect bij zit. Dat in tegenstelling tot de antispasmodica, die vaak on-demand wel sneller werken. Oké, wat zijn de specifieke indicaties om een fecale occult bloedtest te doen naast de leeftijd en de familiale voorgeschiedenis? Ik doe dat niet standaard bij iedereen. Ik denk dat degene die de vraag gesteld heeft eigenlijk al de antwoord gegeven heeft. Dus bij leeftijd, familiale belasting, voorgeschiedenis sowieso. Is dat echt bijvoorbeeld een 20 of een 30-jarige met fulminante diarree, doe ik dat eigenlijk ook wel altijd. Want we hebben genoeg horrorverhalen waar dat er toch iets uit de kast komt rollen. Maar zoals dat de collega al gezegd heeft, dat zijn de twee belangrijkste, leeftijd en familiale belasting of voorgeschiedenis. Dan hebben we nog een laatste vraag. Kan het prikkelbare darmsyndroom ook genezen worden? Daarmee bedoel ik dat de klachten weggaan wanneer de medicatie stopt. Dat is altijd een hele moeilijke. Als de patiënten goed zijn, dan adviseer ik meestal voor toch 6 à 12 maanden zeker medicatie verder te zetten, omdat we vaak een relapse zien als er mee gestaakt wordt.
Ook hier is er een beetje verschil tussen de verschillende groepen. Hè. Dus de groepen bijvoorbeeld met een post-infectieus prikkelbare darm, dus op vakantie naar Azië, en dan een paar maanden of anderhalf jaar nog diarree, die zie ik er vaak wel uitgroeien. De patiënten waarbij vooral psychologische triggers onderliggend zijn, die hebben meer kans om toch langer met de diagnose opgeplakt te blijven rondlopen. Dus genezing is een moeilijk woord. Ik gebruik dat ook niet graag, want dan gaan ze zich daarop vastpinnen. Dat is eigenlijk een beetje zoals dat je hypertensie hebt. Hè. Je hebt dat levenslang. Je moet daarmee omgaan, je moet dat behandelen. En je moet daar de pathogenese van kennen om dat volledig onder controle te krijgen. Oké, dank u. Oké, dat waren alle vragen. Hartelijk bedankt om hier aanwezig te zijn vanavond. En dan gaan we graag verder met de volgende lezing over het FODMAP-dieet.
Hierbij kondig ik graag onze tweede spreker aan, Marie van Doren. Ze is diëtiste, werkzaam in het UZA. Ze is gespecialiseerd in het begeleiden van patiënten met maag-darm- en leverproblemen, waaronder patiënten met IBS. En ze gaat ons vanavond meer vertellen over behandeling van IBS-patiënten met FODMAP-dieet. Mevrouw van Doren, ik geef u graag het woord. Dank u wel. Ik ben blij dat ik er vanavond als diëtiste mag bij zijn om iets te vertellen over voeding en dieet binnen de behandeling van het prikkelbare darmsyndroom. Want het is eigenlijk zo dat als we gaan kijken naar mensen met een prikkelbaar darmsyndroom, dat er eigenlijk een heel groot deel van die populatie zelf aangeeft dat hun klachten veroorzaakt of verergerd worden door de inname van voeding. Die klachten zijn heel gevarieerd, maar ook de voeding die ze aangeven, waar ze klacht van hebben, is ook heel gevarieerd. Maar uit studies blijkt wel dat dat toch 70-90% van de patiënten is die zeggen mijn klachten worden erger door voeding. Wat natuurlijk maakt dat het iets interessants is om te gaan bekijken, kunnen we dan door een aanpassing van de voeding of door een dieet die klachten ook effectief gaan beperken of verbeteren. We zien eigenlijk als het gaat over de behandeling van prikkelbare darmsyndroom dat voeding daar echt wel een prominente plaats in heeft. En dat eigenlijk in de eerste lijnsbehandeling, in de eerste stap van de behandeling van de patiënt, dat die voeding daar al direct een rol speelt, direct naast medicatie. Dus men raadt eigenlijk al aan om in eerste instantie direct al advies wat te geven over voedings- en levensgewoontes. Die eerste lijnsbehandeling, dat komt eigenlijk een beetje neer op algemeen wat ja, darmsparende voeding, bij gebrek aan een beter woord, waarbij dan men al een keer onder de loep gaat nemen van hoe eet de patiënt en kunnen we daar al algemeen wat grote triggers uithalen en met wat aanpassingen de klachten eventueel al wat verbeteren. Vaak aanvullend dan op medicatie. Nu, dat zijn vrij algemene zaken, zoals aanraden voor regelmatig te eten, lange periodes van vasten vermijden, voldoende drinken op een dag en prikkelende voedingsmiddelen zoals koffie, alcohol en koolzuurhoudende dranken te beperken. Er wordt vaak ook aangeraden om dan onoplosbare vezels te verminderen. Dr. Nulles had het ook al over het belang van vezels in het verhaal van prikkelbare darmsyndroom. En we zien dat onoplosbare vezels, dat vezels zijn die klachten die bestaan bij mensen met een prikkelbare darm, zoals een opgeblazen buik en krampen, dat die wel kunnen verergeren. Die vind je voornamelijk in volkorenproducten, vind je ook voornamelijk in de schil van groenten en van fruit. Dus dan kan men al met de patiënt bespreken om daar eventueel een aanpassing voor te maken. Het is dan wel nog nodig om de oplosbare vezels in de voeding voldoende vertegenwoordigd te zien. Dat zijn de vezels die we voornamelijk terugvinden in het vruchtvlees van groenten en van fruit. Dus het is zeker niet de bedoeling om alle vezels compleet te elimineren. Nu, dat zijn geen heel speciale voedingsadviezen, maar we kunnen soms zien dat mensen hun voedingspatroon al zo verstoord is dat die paar aanpassingen al voldoende kunnen zijn om de klachten toch al wat te beperken. Nu, waar ik het vanavond uitgebreider over wil hebben, is het FODMAP-beperkt dieet. En dat zien we eigenlijk dat dat een volgende stap is in onze behandeling voor prikkelbaar darmsyndroom als het gaat over voeding. Die levensstijl en die voedingsadviezen waar ik het er net over had, die bestaan eigenlijk al jaren. Dat doen we eigenlijk al heel lang. En het FODMAP-beperkt dieet is eigenlijk een relatief recenter iets dat we kunnen toevoegen aan onze race van behandelingen bij prikkelbare darmsyndroom. En we zien, zoals dokter Nulles ook heeft gezegd, dat dat vaak mensen zijn die al veel medicatie hebben geprobeerd en het eigenlijk geen goede behandeling vinden, dat we die eventueel wel een FODMAP-beperkt dieet kunnen geven om hun klachten te beperken. Dus het is een dieet dat ontstaan is ongeveer een 15 à 20 jaar geleden in Australië. Nu, in die tijd dat het bestaat, zijn er eigenlijk al vrij veel studies gebeurd om te kijken wat is de effectiviteit van het dieet, maar ook wat zijn de onderliggende mechanismen daarvan. En door die onderzoeken hebben we wel kunnen zien dat er effectief veel patiënten eigenlijk met het dieet geholpen zijn. Nu, wat is dat dieet? Dat wil ik jullie vandaag een beetje uitgebreider uitleggen. Dus FODMAP is zoals gezegd een afkorting voor fermenteerbare oligodimonosaccharide en polyolen. Dat zijn eigenlijk koolhydraten, dat zijn specifieke koolhydraten in de voeding waarvan dat men weet dat die eigenlijk niet zo heel goed verteerd worden in het menselijk lichaam. Specifiek gaat dat over fructanen, galactanen, lactose, fructose en suikeralcoholen. Dat zijn dus de specifieke koolhydraten waarvan
waarvan men heeft gezien, dat wordt eigenlijk wat moeilijk verteerd en kan bij mensen bij een prikkelbare darmsyndroom die typische klachten van krampen, opgeblazen gevoel, diarree en dergelijke gaan uitlokken. Natuurlijk, die namen op zich, fructane, galactane, dat zegt weinig. Dus de vraag is natuurlijk, waar zit dat in? En dat zit eigenlijk in een heel wijde range van voedingsmiddelen. We zien dat lactose, ja, dat is een melksuiker, dus dat vinden we uiteraard terug in melkproducten. Maar de andere FODMAPs vinden we terug in heel wat fruit- en groentesoorten, maar ook in graanproducten zoals tarwe en rogge. En het is eigenlijk de bedoeling om die specifieke voedingsmiddelen in het dieet te gaan elimineren. De vraag is natuurlijk, waarom gaan we specifiek die vijf koolhydraten weglaten? Dan gaan we een keer moeten kijken naar wat is eigenlijk het onderliggend mechanisme waarom dat die bepaalde klachten gaan uitlokken. En het begint eigenlijk allemaal met een wat verminderde absorptie en verminderde vertering in de dunne darm. Dus we zien eigenlijk voor de vertering van koolhydraten hebben wij enzymes nodig om die koolhydraten op te splitsen, zodat die ook kunnen worden opgenomen. Voor bepaalde koolhydraten hebben wij in ons lichaam geen enzymes aanwezig. Dus de fructanen en de galactanen zijn oligosaccharide, dat zijn middellange keten koolhydraten. En daar hebben we eigenlijk geen specifiek enzyme voor om dat op te splitsen. Dus dat blijft ook zo onverteerd in de darm aanwezig. Voor andere koolhydraten hebben wij wel enzymes, zoals bijvoorbeeld voor lactose, hebben wij het enzym lactase, om die lactose op te splitsen in glucose en galactose. Nu zijn er mensen die minder lactase aanwezig hebben in het lichaam. Wil dat zeggen dat een deel van de lactose die binnenkomt via de voeding niet volledig wordt opgesplitst en dus voor een deel onverteerd in de darm aanwezig gaat blijven. Een ander probleem qua vertering dat kan voorkomen is eigenlijk een traag of een beperkt transportcapaciteit. En dat zien we eigenlijk voornamelijk bij fructose. Dus fructose wordt in het lichaam opgenomen via de GLUT5-transporter, maar daarvan hebben wij er eigenlijk niet zo heel veel beschikbaar in onze dunne darm. Dus dat wil zeggen, als er veel fructose in de darm aanwezig is, dat ons lichaam niet voldoende capaciteit heeft om dat op te nemen. De kanttekening dat we daarbij moeten plaatsen is het feit dat dat voornamelijk gaat over vrij fructose. Dus dat wil eigenlijk zeggen fructose dat vrij voorkomt. Want als fructose gaat voorkomen samen met glucose in een 50-50 verhouding, wat bijvoorbeeld het geval is in gewone suiker, daar zit evenveel fructose als glucose in, daar hebben we nog andere transportkanalen voor, zijn de GLUT2-transporter. Dus als glucose en fructose in een gelijke verhouding gaan voorkomen in voeding, gaat dat wel gemakkelijk worden opgenomen. Dus suiker gaat normaal geen klachten geven. Terwijl als er producten zijn waar significant meer fructose in zit dan glucose, ga je veel vrij fructose overhouden en ga je dus het probleem hebben dat de GLUT5-transporter daar dat er eigenlijk niet genoeg transport is via de GLUT5-transporter en dat er ook weer een deel van die fructose onverteerd in de darm aanwezig gaat blijven. Dan hebben we nog die polyolen, dat zijn die suikeralcoholen. Dat zijn grote moleculen die heel moeilijk geabsorbeerd worden via een passief transport. Dus ook daar hebben we maar een beperkte capaciteit voor om die eigenlijk op te nemen, waar daar ook bij een grote hoeveelheid polyolen in de voeding een deel onverteerd gaat achterblijven. Die onverteerde koolhydraten die gaan vocht aantrekken naar de dunne darm. En bij het aantrekken van vocht in de darm gaan we natuurlijk zien dat de stoelgang daardoor losser wordt en dat die meer naar diarree gaat gaan neigen. Dus men heeft dat eigenlijk gezien in studies met ileostoma-patiënten. Dan heeft men eigenlijk een challenge gedaan met voeding met waar veel FODMAPs in zitten en voeding waar weinig FODMAPs in zitten. En daar was echt te zien aan de stoma-output dat bij de challenge met de hoge FODMAP-producten dat er echt meer water in de stoelgang zat, dat echt lossere stoelgang aanwezig was. Dat extra vocht in die darm gaat daarnaast ook nog eens pijn en een opgeblazen gevoel kunnen bevorderen. Dus dat zijn al drie klachten die heel typisch typerend zijn voor het prikkelbare darmsyndroom. Die onverteerde deeltjes blijven niet in die dunne darm, die gaan ook in de dikke darm terechtkomen. En in de dikke darm gaan die onverteerde deeltjes gefermenteerd worden door onze darmflora. Dat is een proces, een natuurlijk proces dat gaat plaatsvinden. En dat gaat ervoor zorgen dat ja, door die gasvorming gaat er
een uitzetting zijn van uw dikke darm, waardoor dat mensen soms echt effectief gaan ervaren dat ze zichtbaar een opgeblazen buik hebben. Maar dat geeft natuurlijk ook wat druk op die darmwand, waardoor dat als pijn of krampen kan ervaren worden. En natuurlijk, wanneer er gas wordt geproduceerd door die fermentatie, kan dat ook leiden tot winderigheid. Dus het idee is ook van ja, als we die koolhydraten die niet goed verteerd worden gaan weglaten uit de voeding, gaat het probleem van die van dat extra vocht in de darm en die fermentatie niet voorkomen en gaan die klachten er effectief ook niet zijn. Hoe ga je dat dan in de praktijk gaan doen? Dat loopt in verschillende fases. Dus de initiële fase van het FODMAP-beperkt dieet is een eliminatie. Dus als de patiënt voor de eerste keer bij ons komt op consultatie voor een FODMAP-beperkt dieet te starten, dan gaan we uitleggen dat het de bedoeling is dat ze 4 tot 6 weken strikt FODMAP-rijke voedingsmiddelen gaan beperken. Dus een belangrijke belangrijk woord daarin is een FODMAP-beperking. Dus het is zeker geen FODMAP-vrij dieet. Hè. Dat zou eigenlijk niet mogelijk zijn, want dan kan je eigenlijk amper nog iets eten. Dus er zijn wat cut-off-waardes gemaakt waarvan dat men kan inschatten iets is FODMAP-rijk of iets is FODMAP-arm. En het is aan de bedoeling om die FODMAP-rijke voedingsmiddelen weg te laten. Dat is 4 tot 6 weken. Dat hoeft zeker niet langer te duren. Dat is eigenlijk de bedoeling om in die 4 tot 6 weken te kunnen zeggen werkt het dieet of werkt het dieet niet. Dus een beetje zoals bij medicatie. We gaan het een aantal weken doen en kijken of het betert, ja of nee. Als mensen bij ons komen, gaan we dan voornamelijk eerst kijken van wat zijn de klachten, hoe wordt er momenteel gegeten. En dan gaan we eigenlijk uitleggen wat zijn nu die FODMAP-rijke dingen en wat zijn de alternatieven daarvoor. Dus dan krijg je een dieetlijst zoals deze. We staan er veel, maar dit is degene die wij gebruiken, een stukje daaruit. Dus we gaan mensen vertellen van waar zit veel FODMAP in. Dat zijn de dingen die beperkt moeten worden. Welke dingen zijn eerder laag in FODMAP? Wat mag wel gegeten worden? En dan vertellen we er ook wel vaak bij in welke portie dat gegeten mag worden. Omdat het ook vaak portiegebonden is hoeveel FODMAP's dat je binnenkrijgt. Dus dan krijg je bijvoorbeeld, je mag 3 stukken fruit per dag eten, maar alleen uit de groene kolom. En dan worden daar vaak ook nog eens grammages aan toegediend. Heel belangrijk, wordt ook in studies gezegd, is dat de patiënt moet begeleid worden door een diëtist. Ik heb vaak als mensen bij mij komen dat ze zeggen, ik heb een FODMAP-beperkt dieet voorgeschreven. Ik heb daar al eens wat over opgezocht. Dat lijkt me wel heel moeilijk. Ik ga niks meer mogen eten. En effectief, als je daar Dr. Google op loslaat, krijg je heel wat verschillende lijstjes die ook niet altijd helemaal correct zijn. En zonder de nodige uitleg gaat dat inderdaad lijken alsof een patiënt niets meer mag eten. Bijvoorbeeld als we kijken hier naar het stukje van de granen, zien we dat tarwe, rogge en gerst niet zijn toegelaten. Dat wil al zeggen dat gewoon brood, gewone pasta, gewone cornflakes, pistolets, sandwiches, gebak, taart, dat dat eigenlijk allemaal niet meer te eten is. En patiënten schrikken daar dan vaak van ja, wat kan ik dan effectief nog eten? Als mensen het op eigen houtje gaan doen, dan gaan die dingen vaak worden weggelaten. Maar het is natuurlijk de bedoeling dat dat door een volwaardig alternatief wordt vervangen. Dus daarom zeker belangrijk dat patiënten bij een diëtist komen. Om zeker ook in het hele verhaal wat nuances aan te brengen. Straks ging het al eventjes over glutenvrij, FODMAP-vrij en waar die twee met elkaar overlappen. Het is namelijk zo dat we heel vaak gaan aanraden om glutenvrije producten te gebruiken, ondanks dat het geen glutenvrij dieet is. Nu, als we naar deze tabel kijkt, dan kan men zien de verticale lijn gaat, gaat voorstellen wat de afkapwaarde is voor hoog en laag FODMAP. En men ziet dan duidelijk dat producten met tarwe zeer rijk zijn aan FODMAP's en daardoor in het dieet verboden zijn. En dat producten op basis van glutenvrije meel, zoals maïsmeel en rijstmeel en aardappelmeel, die veel lager zijn in FODMAP's en daardoor wel bruikbaar zijn. Dan wordt de vraag vaak gesteld, ja, maar volg ik dan een glutenvrij dieet of niet? Daarin moeten we een beetje onderscheid maken van waarom laten we die tarwe eigenlijk weg in de voeding. Nu, als men gaat kijken naar de samenstelling van tarwe, zitten daar eigenlijk 3 grote componenten in. Enerzijds koolhydraten, anderzijds eiwitten en dan zitten er ook vetten in, maar dat is wel eerder beperkt. Een van de koolhydraten die aanwezig is in tarwe zijn fructanen, wat een FODMAP is. En een van de eiwitten die aanwezig zijn
in tarwe zijn gluten. Dus voor een glutenvrij dieet gaan we weglaten specifiek voor dat ene eiwit dat daarin zit. Voor FODMAP gaan we tarwe weglaten omdat daar fructanen in zitten. En dus daarom dat dokter Nulles ook al aanhaalde, van ja, soms zijn mensen al gestart met een glutenvrij dieet en voelen ze zich al wat beter. Dat kan verklaard worden door het feit dat dus in die producten met tarwe effectief ook veel fructanen in zitten en dat men dus door glutenvrij te eten al ook minder fructanen gaat hebben binnengekregen. Maar dat maakt ook dat het gebruik van glutenvrije producten wel wordt aangeraden in het FODMAP-beperkt dieet, maar dat die zeker ook niet allemaal bruikbaar zijn. En ook daar denk ik dat de diëtist van belang is. We gaan in de consultatie met de patiënt ook altijd kijken van hoe weet ik nu welke producten ik mag gebruiken? Gaan we ook altijd kijken hoe lees ik verpakkingen? Hoe weet ik of een product correct is voor te gebruiken of niet? En ook weer een voorbeeld in het stukje van de glutenvrije producten. Heb ik hier bijvoorbeeld twee koeken die beide glutenvrij zijn. Dus dat wil zeggen dat ze gemaakt zijn, zoals je kan zien in de ingrediëntenlijst, op basis van meel waar geen tarwe in zit. Dus in de eerste koek is dat rijstmeel en maïsmeel. In de andere is het maïsmeel en aardappelzetmeel. Dus in dat opzicht beide oké voor FODMAP. Maar buiten heel het stukje van tarwe moeten we voor FODMAP op nog heel veel andere dingen letten. Want ook fruit en ook lactose, ook groenten zijn beperkt. Dus je gaat zien bijvoorbeeld in die eerste koek dat daar misschien geen tarwe in zit, maar er zit wel volle melkpoeder in waar lactose in zit. Er zit inuline in, wat een oligosaccharide is. En er zit ook fructose in, wat we proberen te beperken. Dus dat moet de patiënt zeker ook weten. Waar moet ik op kijken op de verpakking om te weten wat mag en wat mag niet. En een laatste iets waar de diëtiste zeker ook van belang is, om te zorgen dat die voeding volwaardig is. Hè? Omdat mensen dus aangeven van wat ga ik nog mogen eten? Het is zo strikt. Is het zeker van belang dat we kunnen aangeven wat mag niet, maar nog belangrijker, wat mag wel? Dat we zeker genoeg variatie kunnen aanbieden, dat we binnen hetgeen dat beperkt is nog een weg vinden naar zaken die wel nog kunnen. En dat er zeker geen tekorten van vitamine en mineralen of dat mensen vermageren onder het dieet, want dat is zeker niet de bedoeling. Als die eliminatie gebeurd is, dan zien we patiënten terug. Dus na 4 tot 6 weken komen ze terug. Als er geen verbetering is van de klachten, dan stopt de dieet eigenlijk ook meteen. Als de klachten nog aanwezig zijn, heeft het eigenlijk geen zin om het dieet verder te zetten. En dan ga ik de patiënten ook altijd terugsturen naar de gastroenteroloog om te kijken van oké, wat doen we dan verder qua behandeling, gezien qua dieet de opties dan wel op zijn. Zijn de klachten wel beter? En dat moet echt opvallend beter zijn, dan gaan we een herintroductie starten. En bij een herintroductie gaan we de patiënt eigenlijk een plan geven om alle FODMAP stapsgewijs in te voeren en te testen en te kijken wat de klachten zijn. Want in een eerste fase gaan we alle mogelijke triggers weglaten. Bij een herintroductie gaan we een echt tabellen geven om zaken eventjes tijdelijk terug in de voeding in te brengen en daarna terug weg te laten om te kijken bij welke voedingsmiddelen reageer ik en bij welke reageer ik niet. Dat gebeurt altijd op basis van een 3-dagen-schema. En bijvoorbeeld, als je zou willen testen, kan ik lactose verdragen of niet, dan blijft het dieet eigenlijk strikt FODMAP-arm zoals het in de eerste week is. En gaat men op de eerste dag van de test 60 ml melk gaan gebruiken. Zijn er geen klachten, wordt die portie de volgende dag groter. Zijn er nog geen klachten, gaat die op dag 3 die portie nog een keertje groter worden. Zijn er na 3 dagen nog altijd geen klachten, dan kan de patiënt besluiten, lactose is voor mij geen trigger voor mijn klachten. Is er wel op 1 van die 3 dagen dat er terug klachten komen, is dat nu op dag 1, 2 of 3, dat maakt eigenlijk niet uit. Vanaf dat er klachten zijn, stopt de herintroductie en kan de patiënt besluiten, dit is voor mij wel een trigger. En zo geven we eigenlijk voor alle FODMAP's een schema mee en kunnen ze alle FODMAP's gaan testen en weten ze echt wel, dit is voor mij een trigger en dit is er voor mij geen. Als ze die informatie hebben, dan kunnen ze naar de laatste stap van het dieet gaan en dat is de personalisatie. En dat is eigenlijk wanneer dat we de informatie die we uit die herintroductie hebben gekregen gaan omzetten naar een persoonlijk dieet. Dus de zaken waarvan dat we weten, die heb je niet goed kunnen verdragen, die blijven geschrapt uit het dieet. Producten waar dat men van gezien heeft, die kon ik wel verdragen, worden terug ingevoerd. Dus stel dat de patiënt geen reactie had op lactose, dan gaan we die lactosebevattende producten in de personalisatie terug gaan invoeren. Gaf dat wel klachten, dan gaan we dat in de personalisatie nog altijd weglaten. We proberen de patiënten altijd wel terug te zien na een herintroductie en wanneer ze al een tijdje in die personalisatiefase zitten, omdat we soms merken dat, ondanks dat ze
correct volgen zoals ze het getest hebben. Dat ze alleen de triggers weglaten die ze, waarvan ze in de herintroductie hebben gezien dat ze die niet konden verdragen, dat er soms nog klachten terugkomen. En dat is eigenlijk ja, moeilijk in te schatten. Dat is een soort van emmertje dat kan overlopen. We zien dat in die herintroductie gaan we echt één specifiek voedingsmiddel toevoegen en terug weglaten en kijken wat de reactie is. Maar we zien soms dat een combinatie van FODMAPs die apart goed verdragen worden, als men die gaat samenbrengen in één maaltijd, dat die toch nog klachten kunnen geven. Omdat dat wel een beetje een cumulatief effect heeft. Dus als dat het geval is, dan gaan we een beetje kijken, misschien een stapje terug doen, een aantal zaken weer eventjes terug weglaten uit de voeding en stapsgewijs een aantal zaken terug invoeren. Of kijken, per maaltijdmoment kunnen we misschien zorgen dat er in één maaltijdmoment maar één of twee FODMAPs aanwezig zijn in plaats van 3, 4. Want dan is de kans groter dat je er weer alsnog klachten van gaat hebben. Ondanks dat die FODMAPs op zich apart geen klachten hebben gegeven. Is het FODMAP-dieet nuttig, ja of nee? Ik denk dat dat zeker wel bewezen is. Uit de studies naar effectiviteit ervan blijkt dat 50-80% van de patiënten er echt wel beterschap mee ondervinden. Ik denk dat het ook een mooi alternatief is voor mensen die liever geen medicatie nemen, wat ik ook wel regelmatig hoor. Of wanneer dat medicatie onvoldoende beterschap blijkt te geven. Een paar kanttekeningen die je bij kan plaatsen is natuurlijk, is er sprake van een placebo-effect, wat we bij prikkelbare darmsyndroom toch wel vaak zien. De vraag is ook, in die studies waar die effectiviteit is bewezen, op wat is dat gestoeld? Hè? Want moeten we eigenlijk altijd afgaan op de klachten die de patiënt zelf subjectief aangeven. Hè? Er zijn geen objectieve parameters waar we aan kunnen kijken of dat die klachten effectief beter zijn. We kunnen daar geen bloedparameter of zo aan koppelen. Dus die 50-80%, dat is een mooie populatie. Dus het is zeker nuttig, maar we kunnen daar zeker wel ook nog een kanttekening bij plaatsen. Plus, wat in veel studies ook wel gezegd wordt, is dat dat eerste algemeen dieetadvies soms al een gelijkaardig effect kan hebben als dat FODMAP-dieet. Dus ik denk dat we dat vooral in ons achterhoofd moeten houden voor mensen die misschien initieel al een beetje een verstoord voedingspatroon hebben, waar misschien een paar kleine aanpassingen, zoals die in het begin waren besproken, al genoeg effect kunnen hebben. Heb je mensen voor u die eigenlijk die dingen al toepassen en alsnog klachten hebben, ja, dan lijkt FODMAP natuurlijk wel een interessante optie. Wat ook wel belangrijk is, is dat we kijken aan wie gaan we dat FODMAP-beperkt dieet eigenlijk geven. Dat kwam er straks ook in de presentatie van dokter Mullens al even aan bod van ja, bij welke patiënten gaan we dat geven. En dat is voornamelijk voor patiënten waar de hoofdklachten diarree zijn of eerder sprake van bloating en winderigheid. Omdat we daarbij dat mechanisme in ons achterhoofd houden. Hè. De klachten zijn veroorzaakt voornamelijk door een probleem van extra vocht in de darm en door een opstapeling van gas in de darm door die fermentatie. Dan is het logisch dat klachten zoals diarree en winderigheid en opgeblazen gevoel, dat die daaronder gaan beteren. U kunt u dan de vraag stellen, is dat dan ook geschikt voor patiënten die voornamelijk een constipatieprobleem hebben? Als dat patiënten zijn die echt als hoofdprobleem binnen hun prikkelbaar darmsyndroom constipatie hebben, zou ik het eerder niet aanraden, omdat daar eigenlijk weinig verbetering op te zien is. Zijn dat mensen die constipatie hebben, maar ook een bloting en ook een krampen en pijn, dan zou men het FODMAP-dieet kunnen geven voor die andere klachten en voor de constipatie bijkomend eventueel nog een vezelsupplement kunnen geven om dat te behandelen. Maar de constipatie zelf zal hoogstwaarschijnlijk onder het FODMAP-dieet niet verbeteren. Een ander kritisch punt dat vaak wel eens wordt gesteld van ja, is dit wel haalbaar om dat levenslang te volgen? En is het wel volwaardig? Nu denk ik dat ik het stukje qua volwaardigheid er straks ook wel heb aangehaald. Als dat onder de juiste begeleiding is, ga je zelfs met FODMAP een voeding kunnen maken waar alle vitamines en mineralen in zit. Wordt vaak aangehaald van ja, het is een voeding die wat armer is aan calcium door het beperken van lactose en daardoor melkproducten. Maar voor lactosebevattende melkproducten zijn er voldoende alternatieven die ook een volwaardig calciumgehalte hebben. Dus er zijn voldoende alternatieven, maar je moet ze natuurlijk weten te vinden en daarbij kan de diëtist dan uiteraard helpen. Is het haalbaar om het levenslang te volgen? Ik denk dat men dan voornamelijk moet kijken naar
het stukje van het persoonlijk dieet. Die eerste strikte fase, nee, dat is niet haalbaar om dat levenslang te volgen, maar dat is ook niet de bedoeling. Dat is de bedoeling dat dat maar een aantal weken gevolgd wordt om echt te kijken, werkt het dieet, ja of nee. Dus het is zeker niet de bedoeling om dat levenslang zo streng te volgen. We hopen eigenlijk op het einde van de rit maar een aantal zaken te moeten weglaten uit de voeding en dan zou het normaal gezien wel haalbaar moeten zijn. Een laatste kritisch punt dat we kunnen plaatsen bij FODMAP is wat is het effect op de darmflora? Zoals je zegt, een hot topic als het gaat over darmproblemen. Waarom denken we daarover na? Op zich, een fermentatie van koolhydraten is een natuurlijk proces dat gebeurt in de darm, wat ook wel positieve effecten met zich meebrengt. Zijnde dat dat gaat zorgen voor een productie van korte keten vetzuren die een belang spelen in onze darmimmuniteit. Dus als men de hoeveelheid fermenteerbare koolhydraten gaat wegnemen, gaat men normaal gezien ook minder korte keten vetzuren aanmaken. En dat zou na verloop van tijd ook het soort bacteriën die aanwezig zijn in de darm veranderen. Nu, natuurlijk, omdat het dieet eigenlijk vrij recent is, is daar nog niet voldoende onderzoek naar. Omdat dat zijn onderzoeken die echt wel over lange tijd moeten lopen om te kijken hoe verandert die microflora en welk effect heeft dat dan. Dus daar is zeker nog meer onderzoek naar nodig. Nu, dat is voor het stukje FODMAP een klein iets wat ik nog zou willen aanhalen. Dat zijn eigenlijk de alternatieve diëten. Want zoals gezegd, de patiënten met IBS gaan vaak zelf al een beetje aan de slag zijn gegaan met voeding, omdat ze vermoeden dat er toch ergens wat triggers zijn. En eigenlijk als mensen bij mij plaatsnemen in de consultatie, is er een heel groot deel dat zegt, ik heb dit of dit dieet al gevolgd. Ik heb er drie uitgehaald die wat vaker naar voren komen en die misschien wel interessant is om te weten of het of te gebruiken is of niet. Dus een dieet dat wel regelmatig ook eens durft bovendrijven is het SIBO-dieet. SIBO staat voor Small Intestinal Bacterial Overgrowth. Dus eigenlijk een bacteriële overgroei. Bacteriën van de dikke darm die migreren naar de dunne darm en daardoor klachten geven. Dat zijn klachten die lijken op de klachten van prikkelbare darmsyndroom. Dus ook weer bloating, krampen, diarree en dergelijke. En daar bestaat ook een specifiek dieet voor. Het stukje dat je hier ziet is daar bijvoorbeeld een stukje van. En je ziet dat dat wel voor een stuk gestoeld is op FODMAP. Dus het achterliggend idee is ook daar. Er zijn bacteriën in die dunne darm. We gaan proberen zo weinig producten te voorzien die kunnen gefermenteerd worden door die bacteriën in de dunne darm en daardoor de klachten te beperken. Het dieet dat daarvoor opgesteld is eigenlijk vooral ontwikkeld op basis van praktijkervaring van een specifieke dokter, dokter Siebecker, een Amerikaanse arts. En het komt eigenlijk, je gaat het in verschillende vormen ook terugvinden, maar het komt eigenlijk voornamelijk voort uit het specifieke koolhydratendieet. Dat is een dieet dat eigenlijk vroeger werd gegeven aan mensen met een glutenintolerantie, nog voordat men wist dat gluten het probleem was. Dus dat is eigenlijk een dieet dat niet meer wordt gebruikt, want we hebben nu een glutenvrij dieet, dus we hebben dat niet meer nodig. Maar dat durft zo soms wel eens de kop opsteken als dat toch nog een interessant dieet is voor darmproblemen. Dat is een streng dieet dat heel wat koolhydraten gaat weglaten. Niet alleen de FODMAP's, waar ik het net over had, maar ook eigenlijk alle graanproducten, alle suikers in de voeding moeten vermeden worden. Dus dat is eigenlijk een heel strenge versie van FODMAP, waarbij dat niet alleen bepaalde fruitsoorten wegvallen, maar graanproducten compleet moeten vermeden worden. Waardoor dat eigenlijk echt een koolhydraatarm dieet wordt, bijna een ketogeen dieet, zoals men zou geven voor vermagering. Gaan we het gebruiken of niet? Er is eigenlijk voldoende wetenschappelijke onderbouwing voor dat het nuttig is. Plus dat het eigenlijk zo restrictief is dat het naar mijn idee ook niet haalbaar is. Hè. We gaan mensen een streng vermageringsdieet eigenlijk geven om onbepaalde maag-darmklachten te gaan behandelen. Dus in dat opzicht lijkt het me zeker niet nuttig. Dus mensen die daarmee starten, raad ik het eigenlijk ook eerder af. Een andere topper bij de IBS-patiënten zijn de allergietesten. Omdat er een reactie is op voeding, gaan patiënten al snel denken dat ze een allergie hebben. Terwijl allergieën maar zeer zelden de oorzaak zijn van klachten van prikkelbare darmsyndroom.
Daarom dat ze vaak ook in een alternatief circuit komen om die allergie te laten testen. En dan kom je bij artsen die IgG-testen doen. Dus dat zijn wel bloedtesten die de hoeveelheid IgG in het bloed gaan achterhalen. En dan krijg je een tabel, zoals degene die je hier ziet, waarbij dan gezegd wordt, er zit zoveel IgG voor dit specifiek voedingsmiddel in je bloed. Dat is te hoog, dat moet je weglaten. Nu, IgG is eigenlijk een stof wel in ons immuunsysteem, maar dat is eigenlijk een stof dat ons lichaam aanmaakt als erkenning van een bepaald voedingsmiddel. Dat is een soort signaalstof die zeker geen allergische reactie uitlokt, type anafylactische shock en dergelijke. Dus als men gaat kijken naar de studies die daarover zijn, zegt men ook van ja, men gaat daar niet echt allergieklachten van krijgen, maar dat is eerder een soort van intolerantie dat dat gaat geven als die IgG's te hoog zijn in uw bloed. Het is dan ook de bedoeling, als je die resultaten krijgt, dat je de zaken die te hoog zijn ook weer volledig gaat weglaten. Dat is dan vaak ook zonder diëtistisch advies. Dat is gewoon een lijst, dit mag je niet meer eten. Er wordt niet gezegd wat je nog wel mag eten. En over een herintroductie heb ik eigenlijk nog maar zeer weinig mensen horen praten. Dus dat is vaak ook zeer, zeer restrictief. En patiënten weten weer op de duur niet wat ze mogen eten. En het is eigenlijk ook weer onvoldoende wetenschappelijk onderbouwd. Er zijn studies die zeggen van het werkt. Je kan een intolerantie hebben voor IgG. Maar die studies zijn vaak niet helemaal uitgevoerd zoals het moet, zonder controlegroep, zonder placebo, bij kleine patiëntenaantallen. Dus ik denk dat we kunnen besluiten dat dat ook niet echt een manier is om intoleranties te gaan meten bij mensen met prikkelbaar darmsyndroom. Dus ook daar weer, als mensen met die resultaten bij mij komen, raad ik dat af om daarop verder te gaan. En eerder dan wel te gaan naar een FODMAP-beperkt dieet. Een laatste dieet dat ik nog wil aanhalen is het histaminearm dieet. Ook weer een van de dingen waar mensen soms zelf al mee begonnen zijn. Histamine is op zich een stof die voorkomt in het lichaam. Dat zit in de mastcellen die ook weer een belang hebben in allergische reacties. Maar je vindt dat ook terug in voedingsmiddelen. En voornamelijk gefermenteerde voedingsmiddelen. Daar ga je histamine in terugvinden. Mensen die een histaminearm dieet gaan volgen, hebben het idee dat ze een histamine-intolerantie hebben. En bij een histamine-intolerantie spreekt men van een reactie te doen op de inname van histamine die gevarieerd kan zijn van hoofdpijn tot algemeen onwel tot eventueel ook darmklachten, zoals weer opgeblazen gevoel en diarree en dergelijke. Het idee is dat men dus een histamine-intolerantie heeft, dat men dat niet kan verdragen, maar de eerste vraag is al, is dat wel een diagnose die bestaat? Ook, er is niet zo heel veel evidentie voor dat histamine-intolerantie effectief een diagnose is. Dus dat is al een vraagteken dat we daarbij kunnen plaatsen. Ook hier weer is dat een eliminatiedieet. De zaken waar veel histamine in zitten, wordt weggelaten. Maar ook hier weer weinig bewijs dat het nuttig is. Ten eerste al omdat we niet weten, bestaat een histamine-intolerantie wel. Dus is het wel nuttig om histamine weg te laten. Veel mensen zeggen dan van ja, maar ik heb in mijn bloed gezien dat mijn histamine te hoog is. Dat zegt eigenlijk niks over of je histamine kan verdragen, ja of nee. Plus, zelfs als men een dieet zou willen geven, is dat dan nog heel moeilijk om te beslissen van welk dieet moeten we geven, wat moeten patiënten weglaten, omdat de histamine-inhoud in voeding zeer variabel is. Het gaat voornamelijk ook wel over plantaardige producten en afhankelijk van in welk type grond dat die plantaardige producten gekweekt zijn, kan dat van regio tot regio al enorm verschillen hoeveel histamine dat daarin zit. Als men hier gaat kijken naar een studie, die heeft eigenlijk verschillende studies naast elkaar geplaatst, waarin dat ze hebben bekeken hoeveel histamine zitten er in bepaalde producten. Als je die studies naast elkaar legt, dan kan je zien dat er eigenlijk over geen enkel voedingsmiddel met het eens is of het nu hoog of laag is in histamine. En als we bijvoorbeeld gaan kijken naar een kiwi, in de ene studie zegt men dat is laag in histamine, 5 andere studies zeggen het is hoog in histamine en nog 2 andere studies zeggen van het is gemiddeld in histamine. Dus ja, zelfs als men het dieet zou willen volgen, op welke basis moeten we dan bepaalde zaken gaan weglaten? Dus ik denk qua alternatieve dieet, ik heb er nu een aantal uitgehaald, maar er bestaan er vast nog veel meer.
is er eigenlijk geen enkele waar voldoende evidentie is dat dat belangrijk is om te mee te nemen binnen onze behandeling voor prikkelbare darmsyndroom. We hebben daarmee die algemene adviezen. We hebben dat FODMAP-beperkt dieet, dat zeker wel zijn effectiviteit heeft bewezen. Dus ik probeer mensen die alternatieve wegen te bewandelen toch eerder terug te brengen naar de wegen waarvan we weten dat ze effectief ook verbetering van de klachten kunnen geven. Voilà, dan wil ik jullie bedanken voor jullie aandacht en dan hoor ik graag wat de vragen zijn. Ja, hartelijk dank voor uw heel interessante lezing. Er zijn enkele vragen tijdens uw lezing binnengekomen. Kan SIBO ook IBS veroorzaken en dat daardoor low FODMAP werkzaam is? Ja, dus het zijn wel twee zaken die denk ik als diagnose naast elkaar staan. En effectief, ja, omdat we natuurlijk, zoals ik zei, ook voor als het gaat over SIBO, wilt men proberen om fermentatie door die bacteriën zoveel mogelijk te beperken. Dus kan het inderdaad zijn als men producten die veel fermentatie geven, zoals FODMAPs, gaat weglaten, dat er effectief ook wel al een verbetering kan zijn van die SIBO. Maar ik denk wel dat effectief twee verschillende diagnoses zijn. Oké. Een volgende vraag. Een van mijn grootste triggers is aardappel. Ik ben doodziek van elke hoeveelheid of vorm. Valt dit onder FODMAP? Nee, dat valt niet onder FODMAP. Aardappel is eigenlijk een FODMAP, een productlaag in FODMAPs. Dus dat zou ik niet kunnen verklaren waarom dat effectief meer klachten kan geven. Maar het is ook altijd te bekijken. Dat is heel moeilijk als het gaat over op wat reageer ik. Omdat je nooit één voedingsmiddel alleen maar eet op de dag. Je hebt niet een hele dag alleen maar aardappel gegeten. Je hebt in die maaltijd waar de aardappel in zit nog allemaal andere zaken gegeten. Je hebt in de loop van de dag andere zaken gegeten. En reacties op voeding, als het gaat over prikkelbaar darmsyndroom, kunnen een aantal uren na een maaltijd optreden. Dus de vraag is, als er klachten zijn, is dat specifiek door die aardappel of is dat door de bereidingswijze van de maaltijd waar misschien look en ui in zit, wat wel FODMAP zijn? Of is dat misschien door de broodmaaltijd waar tarwe in zit die een aantal uur eerder is gegeten? Dus dat is eigenlijk moeilijk te zeggen. En daarom dat we bij een FODMAP-dieet eerst een strenge eliminatie-dieet doet om echt te kijken van we laten alle mogelijke triggers weg en dat je dan weer stapsgewijs gaat invoeren. Dat je echt kan zeggen, dit is een trigger en dit is er geen. Maar een aardappel op zich is eigenlijk normaal gezien FODMAP-arm. Klopt het dat de vermindering van de FODMAPs ervoor zorgt dat er minder histamine in de darmen zit, dus minder pijn, gezien de studie in UZ Leuven rond mestcellen en postinfectieuze IBS, of is mestcelactivatie onderliggend? FODMAPs op zich gaan niet zorgen voor een vrijzetting van histamine, lijkt mij. Ik denk de studie die wordt aangehaald, dat ook niet volledig over FODMAP ging. Maar ik verwacht effectief niet dat FODMAPs gaan zorgen voor een vrijkomst van histamine in het bloed, nee. Hoe bepaal je of een FODMAP-beperkend dieet werkt? Moeten de klachten volledig weg zijn of gewoon percentueel minder? Ja, dat is een goede vraag. En dat is wat soms ook wat moeilijk is in de praktijk. Als ik mensen terugzie na 4 tot 6 weken het dieet hebben gevolgd, hoop ik eigenlijk dat ze mij overtuigend kunnen zeggen ik voel me veel beter. Dat eigenlijk 90-95% van de klachten beter zijn. Er zijn ook patiënten die bij mij komen en zeggen van ja, het is wel wat beter, maar ik heb nog altijd klachten. Dan is het eigenlijk niet echt mogelijk om met dat dieet verder te gaan. Want we gaan ervan uit, als we een herintroductie starten, dat de patiënt praktisch klachtenvrij is. Want als er nog altijd wat klachten zijn en je gaat dan iets herintroduceren en je krijgt klachten, is dat dan door hetgeen dat je hebt herintroduceerd of het feit dat er nog klachten bestonden. Dus we verwachten wel dat de klachten quasi volledig beter zijn als we spreken van een geslaagde eliminatie en voordat we starten met een herintroductie. Oké, dankjewel. Nog een vraag van Lise. Bestaat er een lijst van diëtisten die gespecialiseerd zijn in FODMAP? Want volgens mij moet dit echt gedaan worden door iemand die gespecialiseerd is daarin.
Ik denk dat dergelijke lijsten spijtig genoeg niet bestaan, maar het is inderdaad interessant dat je een diëtiste hebt die er een beetje ervaring mee heeft. Ik denk natuurlijk, als je naar een ziekenhuis doorverwijst, dan normaal gezien daar altijd wel iemand in gespecialiseerd is, maar echt lijsten bestaan daar spijtig genoeg niet voor. Oké. Nog een vraag van Melissa. Is er een soort prebiotica dat wel kan tijdens low FODMAP om de microflora toch eventueel in stand te houden? Dat zou ik tijdens de low FODMAP eigenlijk niet doen. Omdat die prebiotica die dat men kan innemen via poeders, dat dat vaak inuline en zo is, terwijl dat juist een FODMAP is die beperkt moet worden. Dus dat zou de resultaten wel kunnen verstoren. Dus eigenlijk een prebiotica tijdens een FODMAP-eliminatie kan eigenlijk niet echt. Eventueel probiotica, dus bacteriën zelf, zou wel kunnen. Oké, dankjewel. Nog een vraag van Melissa. Is er al een test voor SIBO in België? Daar durf ik mee. Dat is eerder, denk ik, voor de artsen, denk ik, als het gaat over diagnose en dergelijke. Want de diagnosestelling van SIBO is ook niet heel eenvoudig, denk ik. Maar daar durf ik mij niet over uitspreken of dat daar testen voor bestaan. Ik denk dat dat misschien eerder een vraag is die aan een arts gesteld kan worden. Want daar durf ik mij niet over uitspreken. Klopt het dat je die dieetnoden mee veranderen wanneer je immuniteit afneemt, bijvoorbeeld door ouderdom? Oh, dat is een beetje het probleem ook met het dieet, dat we niet altijd goede lange termijnseffecten zien. Het kan zijn inderdaad dat misschien na verloop van tijd de tolerantie voor bepaalde FODMAP's verbetert. Men zegt ook dat men eigenlijk in een ideale situatie een herintroductie 1 keer per jaar zou herhalen. Nu, dat is vrij arbeidsintensief natuurlijk om dat elke keer opnieuw te doen. Maar eigenlijk zou het goed zijn om die testen van kan ik lactose verdragen, kan ik fructane verdragen, om dat eigenlijk jaarlijks een keertje opnieuw te doen, om te kijken van ja, is door een verandering van mijn microflora of door een verbetering van mijn immuniteit mijn tolerantie voor die FODMAP's veranderd. Dus het kan wel, maar ik denk dat het dieet ook nog niet lang genoeg bestaat om daarvan te kunnen zeggen of dat effectief het geval is of niet. Maar er wordt wel aangeraden om regelmatig eens een nieuwe herintroductie te doen om te kijken of dat er iets veranderd is. En dan nog een laatste vraag. Is het mogelijk de SIBO zelf te behandelen in plaats van de symptomen te maskeren met dieet? Ja, ook daar als het gaat over behandeling, wil ik u liever doorverwijzen naar een arts. Ik denk eigenlijk, als wat ik lees over de behandeling van SIBO, dat eigenlijk dieet daarin niet standaard verdoemd wordt. Hè. Dat er eigenlijk eerder andere therapieën voor moeten gegeven worden. Welke therapieën, dat laat ik over aan een arts. Maar eigenlijk dieet wordt daar in de wetenschappelijke studies niet echt in vermeld. Dus de eerste keuze voor een behandeling voor SIBO zal altijd bij een arts zijn en eigenlijk niet bij een diëtiste. Oké, dan wil ik u nogmaals hartelijk bedanken voor uw interessante lezing en voor het beantwoorden van de vragen. Wij gaan nu 5 minuutjes pauze houden en daarna gaan wij weer verder. Oké.
Welkom terug allemaal. We zetten ons symposium verder met dokter Kathleen van Malderen als derde spreker. Dokter van Malderen studeerde in 2018 af als arts van onze eigen Universiteit van Antwerpen en daarna startte ze met een opleiding interne geneeskunde. Momenteel voert ze een doctoraatsonderzoek uit naar het prikkelbare darmsyndroom, waarbij haar missie vooral het bevorderen van wetenschapscommunicatie is. Ze schenkt dus in een bijzonder aandacht aan het doorgeven van duidelijke en eenvoudige informatie aan het brede publiek. Hiervoor is zij onder meer ook de website ibsbelgium.org gestart in samenwerking met professor Heiko de Schipper. De presentatie van dokter Van Malderen zal toepasselijk gaan over het wetenschappelijke onderzoek naar het prikkelbare darmsyndroom hier in Antwerpen. Voilà, dokter Van Malderen, dan geven wij heel graag het woord aan u door. Dank je wel. Goedenavond iedereen. Ik ben inderdaad Kathleen Van Malderen. Ik ben een doctoraatstudent aan de UA. En ik ga jullie vandaag wat meer uitleg geven over de klinische studies die we doen op de UA en in het UZA. Klinische studies, dus enkel de studies waarvoor dat we stalen gebruiken van mensen. Wat is de eerste stap in wetenschappelijk onderzoek met klinische studies? Dat is uiteraard het vinden van patiënten die geschikt zijn om deel te nemen. Hoe pakken we dat nu aan in het UZA? Enerzijds alle patiënten die bij ons op de raadpleging komen, daar houden wij een overzicht van bij. En als we dan patiënten zoeken met een bepaalde aandoening, kunnen we hen contacteren. Waar dat we recent ook mee gestart zijn, is dat we tijdens de raadpleging al aan de mensen vragen van ziet u het zitten om ooit mee te doen aan onderzoek en mogen wij u daarvoor contacteren? Zij tekenen dan een papier. Dat is geen verplichting, dat is gewoon een bevestiging van kijk, ik heb interesse, u mag mij in de toekomst nog contacteren. Dit zijn de vier studies waar ik kort een beetje toelichting over ga geven. We sluiten ook een beetje aan bij de presentatie van dokter Nulles en Marie, omdat dat toch de mechanismen zijn waar dat we verder onderzoek naar doen. De eerste studie gaat naar de rol van mestcellen in PDS. Daar is al veel over gezegd ondertussen. Ik denk dat ik hier dan ook redelijk vlot kan overgaan. Wat weten we? Dus mestcellen zijn vooral gekend voor hun rol in allergieën. En we weten dat bij IBS dat die meer voorkomen, voornamelijk meer in de buurt van de zenuwen, dat die vaak ook wel wat actiever zijn. En doordat die actiever zijn, prikkelen die de zenuwen en kunnen ze voor pijn zorgen. Wat hebben we nu in Antwerpen? In Antwerpen is een paar jaar geleden een redelijk nieuwe techniek ontwikkeld, waarbij dat we eigenlijk mestcellen gaan kweken vanuit de voorlopercellen in het bloed. Dus dat zijn eigenlijk een soort van stamcellen bijna, die we in een cultuur gaan omvormen tot echte mestcellen. Waar zijn we nu mee begonnen? Dat is eerst kijken, wanneer we gewoon die cellen uit dat bloed halen, is er een verschil tussen patiënten en gezonde controles. We hebben dat gedaan. Enerzijds hebben we gekeken naar de kenmerken. Zien die cellen er gewoon anders uit? Anderzijds hebben we gekeken naar de activatie. Gedragen ze zich anders? Zijn ze bijvoorbeeld gevoeliger? Tot op heden zien we daar niet zo heel veel verschil in. En dat valt eigenlijk ook wel goed te verklaren, want dat zijn ze nog nooit zijn geweest. Dus wat wij dan ook vermoeden, is dat als we die cellen gaan ombrengen in een darmomgeving, dat die mogelijk wel gaan veranderen en zich anders gaan gedragen. Hoe kunnen we dat doen? We kunnen ofwel individuele cytokines toevoegen, maar natuurlijk in uw darm, daar zweeft niet één cytokine rond. Dat is een mengeling van heel veel verschillende producten en waarschijnlijk is het de combinatie van die ervoor gaat zorgen dat iemand klachten krijgt. Dus daarom gaan we nu eigenlijk een nieuwe techniek ontwikkelen, waarbij dat we darmbiopsies nemen, die onderbrengen in een vloeistof en daar onze cellen bij doen om te kijken of er dan veranderingen optreden. Een tweede studie die we hebben lopen en die al wat verder gevorderd is, kijkt naar volatiele organische componenten, of FOX. Wat zijn dat nu? Dat zijn eigenlijk organische chemische stoffen die overal rondom ons rondzweven. Alles wat dat je ruikt, elke geur, is een samenstelling van FOX. Die worden geproduceerd in het menselijk lichaam, zowel tijdens normale processen als tijdens ziektebeelden. Maar die kunnen ook geproduceerd worden door onze darmbacteriën of door afbraak van voeding of medicatie. Ze worden eigenlijk uitgescheiden in alle lichaamsexcreties, dus urine, in de huid, zweet, bloed, stoelgang en de adem.
Dat maakt eigenlijk dat die heel makkelijk toegankelijk zijn om te bestuderen en te gebruiken. Omdat er in IBS veranderingen zijn in de darmbacteriën en dat we vaak toch ook wel wat inflammatie, dus wat ontsteking zien, vermoeden we dan ook dat deze VOX anders gaan zijn in samenstelling in verhouding met gezonde controles. En dat dat ons eigenlijk misschien wel een hulp kan geven in de diagnose van IBS, wat we eigenlijk momenteel nog geen test voor hebben. Dat ze misschien kunnen helpen in het voorspellen van de meest geschikte behandeling. En dat ze ons gaan helpen om patiënten op te volgen en om te kijken of ze beter zijn. Om dat principe te testen zijn we begonnen met een pilootstudie. En daarvoor hebben we ademstalen gebruikt van 9 patiënten en 9 gezonde controles. En we hebben gewoon gekeken, is er een verschil? Wat we meestal doen met onze VOX is eigenlijk dat we een soort van modellen maken. Dus dat we in een statistisch programma heel veel VOX samengooien en dat we gaan kijken, oké, wat geeft nu het beste onderscheid? En het beste model dat wij gekregen hebben, had eigenlijk een accuraatheid van 94%. Dus die test was eigenlijk 94% correct in het onderscheiden van patiënten en gezonde controles. Wat dat uiteraard superhoog is. Dus dat is zeker veelbelovend voor verder onderzoek. Dus zijn we daarmee verder gegaan. Op deze afbeelding kunnen jullie ook nog zien, in het blauw zijn onze patiënten, in het rood de gezonde controles. En ook hier zie je heel visueel dat je toch wel een duidelijk verschil ziet tussen de twee groepen. Voilà. Dus we zijn nu verder. We gaan nu zowel adem, maar ook stoelgang verzamelen. Waarom stoelgang? IBS is uiteindelijk een darmziekte, dus we verwachten dat er vooral in die stoelgang ook afwijkingen zijn. Initieel gaan we beginnen met IMS. Dat is een techniek waarbij dat we eigenlijk de mobiliteit van ionen gaan meten. Het voordeel is dat het een heel makkelijke techniek die ook heel goedkoop is. Dus dat geeft een goed idee voor een basistest. Het enige nadeel is dat je daar geen individuele componenten mee kunt gaan identificeren, maar dat je eigenlijk gewoon, zoals eerder vermeld, een model krijgt. Hieronder zie je een foto, is een voorbeeld van een patiënt die een ademstaal afgeeft. Dus dat is eigenlijk een heel eenvoudig toestelletje dat de mensen gewoon in hun mond moeten nemen, 3 minuten rustig in- en uitademen en dat is eigenlijk voldoende. Voor dit deel hebben we onze inclusie volledig afgerond. We hebben ook stoelgangstalen verzameld en die zijn we momenteel aan het analyseren. En we hebben daarvoor 24 gezonde controles en 74 patiënten. En dat is verdeeld onder de 3 verschillende subtypes, dus de constipaties, de diarree en de gemixte. Om te kijken, enerzijds is er een verschil tussen patiënten en controles, maar ook is er een verschil tussen onze verschillende subtypes. Een tweede deel van dat onderzoek gaat zijn om ook de darmbacteriën, dus het microbioom, te gaan analyseren. Omdat we natuurlijk het microbioom kan VOX produceren, dus het is heel interessant om te kijken, is er nu een verband tussen wat wij zien in die adem en die stoelgang en de bacteriën die we terugvinden. Een derde deel zal zijn om dezezelfde stalen nog te gaan analyseren met een andere techniek. Dat is GCMS, voornamelijk, maar die is ook veel gevoeliger. En die maakt dat we wel individuele VOX gaan kunnen identificeren. Wat dat dan voornamelijk interessant is voor toekomstig onderzoek, waarbij dat we dan componenten kunnen gaan testen, bijvoorbeeld in diermodellen. Een derde studie waar ik kort over ga toelichten, is in samenwerking met Marie, onze diëtiste. En daar gaan we kijken naar het FODMAP-dieet. Wat is het doel ervan? FODMAP-dieet, Marie heeft dat ook gezegd, in het begin is dat redelijk ingewikkeld, heel restrictief. Dus idealiter zouden we dat dieet wel willen vereenvoudigen. Dus wat doen we nu? Elke patiënt die bij Marie komt en die start met het FODMAP-dieet, vragen we dat ze willen meedoen met de studie. En dan vragen we om een vragenlijst in te vullen bij de start, voordat patiënten beginnen met de herintroductie en nadat ze helemaal klaar zijn. En dan willen we eigenlijk kijken, zijn er bepaalde voedingsproducten die heel vaak terugkomen, waardoor dat we misschien in de toekomst kunnen zeggen, voilà, we weten, dit product geeft bij veel mensen last, hiermee kan u beginnen. Voor deze studie hebben we momenteel al 73 patiënten geïncludeerd, maar we moeten er wel rekening mee houden, niet alle patiënten zetten het dieet door, omdat er natuurlijk ook een redelijk deel van de patiënten is waarbij dat FODMAP-dieet, jammer genoeg, niet voldoende effect heeft.
En dan een laatste studie die ik kort wil toelichten, is eigenlijk vorig jaar gestart. Gaat mee op de COVID. Wat willen we eigenlijk weten? Is enerzijds, hoe vaak komen maag- en darmklachten voor bij COVID? En anderzijds, is COVID een risico om postinfectieuze aandoeningen zoals IBS en dyspepsie te ontwikkelen? Waarom denken we dat nu? We weten dat na een buikgriep ongeveer 10% van de mensen IBS krijgt. Dus dat is toch een redelijk groot aandeel. We weten ook dat COVID bij sommige mensen echt gewoon een buikgriep kan geven. Dus logischerwijs zouden we daarom ook verwachten dat COVID dus een risicofactor is om later IBS te krijgen. Hoe doen we dat nu? We vragen aan mensen om verschillende vragenlijsten in te vullen. De eerste tijdens de acute infectie, om te kijken welke klachten hebben mensen. Hebben ze diarree, moeten ze overgeven? En belangrijk ook, hadden ze al IBS voordat ze COVID hebben gekregen? En heeft dat er een effect op? En dan nemen we een nieuwe vragenlijst af na 3 maanden, 6 maanden en 1 jaar. Om dan eigenlijk te kijken hoe evolueert dat, blijven die klachten? En is COVID echt een risico om IBS te krijgen? En geeft dat ook een specifiek beeld? Bij patiënten die in het UZA zijn opgenomen, verzamelen we daarbij ook nog toegangstalen om ook echt naar die darmbacteriën te gaan kijken, om te zien of dat een extra risicofactor is. Momenteel hebben we voor de vragenlijsten al 280 patiënten geïncludeerd, die dus de acute infectievragenlijst al hebben ingevuld. En die zijn we nu allemaal aan het opvolgen. Enige nadeel is, omdat we ze een jaar opvolgen, gaat het jammer genoeg nog wel even duren voordat we daar echt mooie resultaten van gaan hebben. En als laatste zou ik onze website nog even willen voorstellen, zoals ook al kort gezegd is. Dat is IBS Belgium. Ik heb die samen opgericht met professor Schepper. Momenteel is ons team ook al uitgebreid met dokter Nullens. En binnenkort gaan wij ook samenwerken met andere universiteiten. Wat is nu eigenlijk ons doel van die website? Met die website willen we eigenlijk wetenschappelijk onderbouwde informatie geven, maar op een eenvoudige manier uitgelegd. Omdat we zien, als je googelt over IBS, vind je heel veel onzin, verhalen en gevaarlijke zaken. En we willen dat eigenlijk wel counteren door op een eenvoudige manier die info te geven. Daarbij hebben wij ook al onze lopende studies op de website staan, zodat patiënten ook kunnen zien aan welke studies ze kunnen deelnemen, waar dat wij nog vrijwilligers voor zoeken. En een laatste optie is dat mensen ook een zelftest invullen. En die bevat de Rome-criteria en bevraagt ook alarmsymptomen. En daar kunnen we eigenlijk de kans mee inschatten dat iemand IBS heeft. Maar belangrijker kunnen we ook het advies geven aan mensen dat het soms toch wel aangeraden is om naar de huisarts te gaan. Ik heb enkele cijfers nog. Ter context, we zijn de website gestart in november 2019. En sindsdien hebben we al een totaal aantal bezoekers van bijna 15.000. En als we kijken naar het begin van dit jaar, dan zijn dat er al meer dan 6.000. Dus we zien toch wel dat er duidelijk een vraag is naar die informatie en dat mensen er ook wel echt in geïnteresseerd zijn. Als ik ga kijken naar het aantal ingevulde zelftests, dan heb ik er momenteel al meer dan 800. Dus ook hier, er zijn duidelijk veel mensen die zich afvragen. Voilà, en dat was mijn korte presentatie. Zijn er nog vragen? Oké, bedankt dokter voor uw heel interessante stukje, uw presentatie. We gaan dan nog even naar de vragen kijken. Mocht iemand er nog snel één bedenken, dan mag je het nog zeker even in de chat schrijven. Oké, de eerste vraag. Ontstaat IBS zowel bij bacteriële als virale infecties? Of zie je dit vaker bij één van de twee? Het kan bij allebei ontstaan. We zien vaak wel hoe heviger de infectie, hoe hoger de kans. Wat dan natuurlijk ook logisch is, want dan heb je veel meer inflammatie. En we zien wel dat sommige bacteriële infecties wel heftigere ontstekingen kunnen geven, met bloedverlies bijvoorbeeld. Oké, en de tweede vraag. Komt aan iemand die als kind veel buikpijn heeft gehad. Af en toe werd er met een echo naar gekeken, maar verder werd er niet verder op ingegaan. Kan het aangeboren zijn en is het geweten of het erfelijk kan zijn? Dat is een goede vraag. Daar hebben we recent ook nog een artikel over geschreven.
We weten dat genetica inderdaad een rol speelt en dat dat voorkomt in families. Dus er is zeker een erfelijke factor, want we zien vaak dat als iemand IBS heeft, dat een van de ouders dat ook heeft. Waarom dat dat zo is? Zijn dat specifieke genen of is dat meer de omgeving? Waarschijnlijk een combinatie van de twee. Daar worden ook veel studies rond gedaan en ze hebben al wel degelijk genafwijkingen gevonden, maar er is nog geen specifiek IBS-gen, zeg maar. Dus het is niet dat we kunnen testen en zeggen, ah, voilà, jij hebt die afwijking, jij gaat IBS hebben of je hebt een hogere kans. Dat weten we jammer genoeg nog niet. Oké, momenteel waren er nog geen... waren dat de twee vragen die zijn binnengekomen. Ik zal misschien nog even wachten, een paar seconden, als er nog iemand iets aan het typen was. Maar er zijn wel al twee mensen die hartelijk bedanken voor de mooie presentatie. Dank u wel. Oké, okay. Ja, er komt niet onmiddellijk meer iets nieuws binnen, dus dan denk ik dat we hier kunnen afronden. Nog eens hartelijk bedankt voor je leuke presentatie. En dan gaan we straks door met de laatste lezer van vandaag.
Als laatste spreker hebben we nog een heel bijzondere gast voor jullie. Christel Ongena leeft al van kinds af met prikkelbare darmsyndroom. Dus we kunnen wel zeggen dat ze een echte ervaringsdeskundige is. Ze gaat ons vandaag iets meer vertellen over haar ervaringen met deze aandoening. En hierna krijgen jullie ook nog de kans om haar vragen te stellen. Ik geef graag het woord aan haar. Ja, goedenavond iedereen. Dus er is mij gevraagd of ik zou willen getuigen voor prikkelbare darm. En ik heb dit heel graag aangenomen, omdat ik blij ben dat de ziekte toch meer en meer in de belangstelling komt en dat er meer aandacht voor gegeven wordt. Omdat het toch een ziekte is die fysisch en ook sociaal heel heftig is. Dus het is een ziekte die eigenlijk heel veel impact heeft op je fysiek en ook op het sociale leven. Dus van kinds af aan heb ik al prikkelbare darm. Dus ik wist eigenlijk vroeger niet dat het prikkelbare darm was. Als kind zelf had ik dikwijls buikpijn, regelmatig al eens diarree. Maar dat was met pozen en dat viel wel mee. Ik herinner me wel als kind dat ik regelmatig eens houtskool moest eten, omdat dat zowel de remedie was dat ze soms gaven voor als je regelmatig diarree had. In mijn puberteit had ik ook bepaalde perioden van opflakkering. Ik heb dan ook eens een darmonderzoek gehad. Colonoscopie bestond toen nog niet. Dus ik spreek van... Ik ben zelf op het moment 60 jaar. Dus ik spreek van 40-tal jaren geleden. Dus dan werd er een bepaalde pap in jouw darmen gesproten. En dat werd er gekeken. En dat sprak bij mij over dat ik luie darmen had. Dus dat was het antwoord dat ik kreeg. Een zestal jaar geleden is het eigenlijk van kwaad naar erger gegaan. Dus ik begon meer en meer buikpijnen te krijgen, regelmatiger ook diarree, want ik heb de diarreevorm. Ik begon ook, maar dat wist ik nog niet, dat dit gelinkt was aan mijn prikkelbare darm. Ik begon ook heel veel angststoornissen te krijgen, dus angstaanvallen, vermoeidheid, spierpijnen. Dus met mijn spierpijnen begon te denken dat ik bepaalde reuma kreeg of artrose. Maar de reuma in mijn bloedwaarden was niks te vinden dat op reuma uitwees. Ook de artrose, dacht men, was het niet, omdat ik geen vervormingen kreeg aan mijn vingers. Dus begonnen ze maar te zeggen, ja, begin maar wat meer sport te doen en een beetje minder stress. Maar toch ging het altijd maar slechter. Ik kwam dan op den duur terecht bij een osteopaat voor mijn spierpijnen. En die gaf me dan het advies voor eens bij een orthomoleculaire diëtiste te gaan. Daar ben ik dan te raden gegaan. En die begon mij te zeggen dat ik met gluten zou moeten stoppen met te eten. Ik heb dit dan ook gedaan. En met mijn diarree of mijn buikpijnen had ik geen winst. Maar mijn spierpijnen en vermoeidheid en angststoornissen, of angstaanvallen, begonnen wel te minderen. Ben ik verder, omdat ik geen verbetering kreeg, ben ik zelf ook wel wat beginnen zoeken via internet. Verder ook met de huisarts, maar ik voelde ook met de huisarts. Ze zeiden dan, probeer eens eventueel, ik heb enterofitol gepakt en andere bepaalde zaken, maar ook altijd geen verbetering. Verder ben ik dan beginnen zoeken. Via internet en via de huisarts zag ik dan ook dat je een darmmicrobioomonderzoek kan laten doen. Ik heb dit dan ook laten doen. Het labo Medina begon met zo'n onderzoeken. In het buitenland bestond dit al. En in dat onderzoek gaf dan de uitslag dat ik een functioneel darmlijden had. Dus ik begon zo al stilletjes aan naar de richting van het prikkelbare darm te gaan. Ondertussen ben ik ook, want ik was ook zo, begon om duur ook begon hopeloos te worden, omdat ik telkens als ik naar de huisarts ging, zag ik ook dat de arts ook niet goed meer wist wat of hoe met mij aan te vangen. Dus ik was ook meer en meer in paniek. En dan had mijn dierenarts mij raad gegeven voor eventueel eens langs te gaan naar het Tropisch Instituut. Want die begon weer naar een andere richting te gaan, omdat ik in Marokko was geweest. En ik
kom nogal veel in contact met dieren. Dacht hij misschien dat ik parasiet had, want ik begon ook heel veel te vermageren. Op een bepaald moment woog ik maar 43 kilo niet meer, kilogram niet meer. Dus ik ben dan naar het Tropisch Instituut gegaan. En daar heeft dan de dokter, de arts, dokter Van den Broek, heeft dan een volledig onderzoek teruggedaan. En als ik later dan moest terugkomen voor de uitslag, ging die meer ook al, sprak die over het prikkelbare darmsyndroom. Dus ben dan verder gaan zoeken in die richting, samen met hem. En hij gaf me dan de raad voor een SRRI te nemen, een soort antidepressiva. Hij legde me dan ook uit, want ik was echt niet... Ja, dat was niet echt mijn ding voor... Ik voelde me niet depressief of zo, maar hij gaf dan wel de uitleg omdat dit serotonine bevat. En serotonine zou bepaalde pijn kunnen bestrijden in de darmen. Ik ben dat beginnen nemen, maar na 4 dagen ben ik ermee gestopt, omdat ik dat niet verdroeg. Ik begon depressief te worden, nog veel zenuwachtiger en zo. En dan ben ik verder... zelf ook weer toevallig door de dieren, weer in de richting van de dieren, met de dierenkliniek in Merelbeke. Die geven katten en bepaalde dieren die problemen hebben met darmen het probiotica FSL3. Dat is een probiotica met 200 miljard bacteriën en 8 stammen. Ik ben dit dan ook beginnen nemen en begon ik een lichte verbetering te krijgen. Want ik had ook pepermentolie geprobeerd. Biscopan en Imodium had ik continu bij mij, maar had ik ook altijd weinig resultaten mee. Dus met die VSL3 of probiotica had ik toch een lichte verbetering. Ondertussen ben ik dan via dokter Van Malderen, die had via een blog had hij gesproken over Sheldsectan, een prebiotica. Ben dit dan ook daarbij beginnen nemen en had ik ook nog een lichte verbetering. Ondertussen begon ik ook meer en meer te ondervinden welke voedingswaren dat ik slecht reageerde. En ik was nogal een appeltjeseter en ik dacht altijd dat ik goed bezig was met appeltjes en fruit allemaal. En om duur begon ik wel de link te maken als ik fruit gegeten had, dat het niet goed ging met mijn darmen. En ik ben dan fruit beginnen laten. En ben dan tot de constatatie gekomen dat het hoofdzakelijk fructane was waar ik last van kreeg. Dus ondertussen nu volg ik wel een heel Spartaans dieet. Dus op het moment eet ik niks van fruit meer. Bepaalde groenten, peulvruchten, ui, knoflook. Niks van... ik drink alleen maar water niet meer. Dus... niks van melkproducten. Wat laat ik dan nog? Dus eigenlijk ben ik beperkt van bepaalde groenten. Ik eet heel veel havermout, mits dat ik geen gluten eet. En gluten zitten in hoofdzakelijk tarwes. Dus volg ik wel op het moment een heel streng dieet. Ik probeer wel dat ik mijn voedingswaren heb. Maar sinds nu een maand of 6, nu dat ik dit zwaar dieet volg, heb ik bijna geen last meer. Ik ben wel een paar kilo bijgekomen, waar ik blij mee ben. Want ik moet wel eerlijk zeggen, er is een bepaald moment geweest als ik heel veel last had en echt hopeloos was. Ik zat met mijn gedachte van dat ik heel graag een stoma had gehad. Ik zat in de gedachte van, ik ga op zoek naar een dokter die mij de kans geeft voor een stoma te geven, omdat ik echt niet meer zag zitten. Maar op het moment voel ik wel dat ik op de goede weg ben. Ook al moet ik heel veel laten, kan ik niet op restaurant of als ik een terrasje kun je nu niet doen, maar als ik binnenkort terug een terrasje zal doen, is het telkens met een glaasje water. Dus dit is een beetje het korte verhaal van mijn prikkelbare darmleven of verhaal. Ik weet nu niet of er nog verder vragen zijn of ik nog verder uitleg kan geven. Of ik weet niet wie dat er vragen heeft. Ik ben eens aan het kijken. Ik heb ook nog hypnose. Ja, sorry.
Ik heb bepaalde dingen ook nog geprobeerd. Hypnosetherapie. Maar ja, dat hielp allemaal niet. Wat heb ik nog geprobeerd? Hypnosetherapie. Maar ik zeg nee, dat hielp ook niet. Dus het zware Spartaanse dieet, daar ben ik op het moment het goed mee. Maar ik hoop eigenlijk, mijn grootste hoop is dat ik ooit nog eens een pannenkoek kan gaan eten of een keer met vrienden een echt restaurantbezoek kan gaan doen. Maar ja, we zien wel. Dus als er vragen zijn, mogen die gerustgesteld worden. Dus, Dankjewel voor je toch wel mooi verhaal dat je voor ons hier verteld hebt. Er komen eigenlijk heel veel reacties binnen. Heel veel bedankt voor je getuigenis. Graag gedaan. Heel fijn dat je zo openlijk spreekt over je klachten en dat je hier vandaag wil komen praten. Ook ja, zo'n lange lijdensweg, dikke knuffel staat er ook. Dus ik denk dat er ook wel een aantal mensen zijn die ook de patiënt zijn en die zeggen dat er dringend nood is aan een patiëntendag. Ja, zeker. Ik zie dan een eerste vraag. Hoe combineerde u dit werk met een gezin? Mijn werk met gezin? Hoe combineerde je dit met uw werk en uw gezin? Dat staat er, sorry. Dat was ook een tamelijke leidersweg. Dus ik heb het geluk, mijn werk, ik geef les in het volwassenenonderwijs. En het vak dat ik geef is mode, dus is een praktijkvak. Dus als ik last had met buikpijn en diarree, dus ik wist altijd, ik zorgde er altijd voor dat ik een toilet bij mij in de buurt had. En mijn cursisten weten tot nu toe ook, als ik naar het toilet moet of ik heb een probleem of zo, dat ik gerust de klas kan verlaten. Met een gezin. Ik ben ondertussen gescheiden, omdat door mijn problemen eigenlijk, dat ik dan kreeg ook, ja, ik had angstaanvallen. Al mijn fysische problemen was ook niet zo gemakkelijk niet meer met mijn gezinsleven. Ik heb een periode geweest dat ik ook niet meer op vakantie wilde gaan. Ik wilde gewoon in de buurt van een toilet zijn. Vliegtuig durf ik niet nemen. Gewoon met de gedachte van, ja, iedereen kent de toiletten op een vliegtuig. Dus dat ik toch wel alleen een aanval zou krijgen. Dus mijn leven was eigenlijk meer echt geconcentreerd op het probleem of op mijn ziekte dat ik had of heb nog altijd. Ik zal eerlijk zeggen, ik ben eigenlijk blij op het moment dat ik alleen ben. Want ik zie het zelfs niet zitten om een relatie terug aan te gaan. Gewoon door mijn darmproblemen. Het gaat misschien heel komisch lijken, maar ik zie het niet zitten voor een relatie te hebben. Omdat ik mijn bed zou moeten delen met een partner. En 's nachts winderig en diarree zou krijgen. Nu voel ik mij op mijn gemak thuis. Als ik dan toch een opflakkering zou krijgen. Dus ik heb er eerlijk in geantwoord. Dus dat het sociaal een heel zwaar dragen is, het prikkelbare darmsyndroom. Dankjewel. Nog een vraag. Heeft misschien al wel deels beantwoord. Ik weet niet of ik nog kan aanvullen. Je hebt in het begin gesproken over hoe IBS niet alleen een enorme fysieke, maar ook een sociale impact heeft. Ja. Zijn er restaurant- en cafébezoeken nog andere zaken die moeilijk zijn voor u? Alles gelijk. Zoals cinema of ergens. Of gewoon eens de trein nemen. Nu durf ik al steeds, nu omdat iets beter gaat, durf ik terug de trein nemen. Maar ik durf niet de trein nemen. In mijn auto staat bijvoorbeeld altijd een emmertje. Moest het toch zijn dat ik onderweg ben, dat ik een opflakkering krijg. Ja, heel veel. Alles dat buiten huis gebeurt, heb je een beetje angst voor naartoe te gaan. Zolang dat je niet zeker bent dat er geen toilet is. Dus ik durf wel goed in de natuur gaan wandelen. Dat is geen probleem, omdat ik weet,
In de natuur zal er altijd plaatsje zijn als... Ja, het gaat weer over ja, die diarree, dat ik toch... Want ik heb dat er juist niet bij vermeld, maar ik had dat hier ook wel opgeschreven. Als je, bij mij is dat toch zo, als ik een opflakkering heb en ik moet naar het toilet, is dat echt wel precies als ze met een hoge drukreiniger in je darmen zitten. Hè? Dat is zomaar niet van, ik ga een keer naar het wc, maar ik kan dat echt zo vergelijken, dat hij met een hoge drukreiniger door je darmen gaat. Zo heftig kan het zijn als er ja, een opstoot is. Dus kun je je wel voorstellen, als je dan even in de cinema zit en je hebt geen toilet of iets. Het is mij een keer ooit overkomen, lang geleden, dat ik een ongelukje in mijn broek had. Maar ja, ik zeg het nu, met mijn zwaar dieet gaat het beter. Dus... Ik ben blij dat het dan toch wel iets beter gaat. Ik zie inderdaad nog wel mensen die het ook heel herkenbaar vinden. Ik weet niet of er nog vragen zijn voor Christel. Ik zal nog even wachten. Ja. Er zegt iemand nog, als je nu nog eerst even klein geld moet bijeenzoeken om naar het toilet te mogen in de bioscoop, dat ook lastig is. Oké, als er dan geen vragen meer zijn, dan zou ik u heel graag bedanken voor uw getuigenis. Ik denk dat wij als, heel graag gedaan. Als studenten echt, ja, als wij over zo'n aandoening leren, ons totaal niet kunnen voorstellen dat dat zo'n enorme impact heeft. Zeker, ja. Even, dat is toch wel... Dat doet wel iets om dat te horen. Ik zie dat er nog een vraagje is binnengekomen. Is er met de jaren meer begrip voor prikkelbare darmsyndroom gekomen in uw omgeving? Ja, dat mag ik wel zeggen, ja. Want vroeger heb ik altijd de reactie gehad dat tussen mijn oren zat. Ik heb zelfs momenten gehad dat ik reacties kreeg dat ze van overtuigd waren dat ik anorexia had. Omdat ik dikwijls, ook als ik op restaurant ging, kon het zijn, ja, ik kon het nu nog niet linken wat ik misgegeten had, dat ik iets gegeten had, dat ik naar het toilet moest spurten. Ik was dan ondertussen ook fel aan het vermageren, dus ik heb wel zoveel jaren terug toch wel negatieve reacties gehad, dat tussen mijn hoofd zat en dat... Ja, dat ik meer anorexia zou hebben. Nu, ondertussen, omdat er ook meer aandacht in de media is, beginnen de mensen rond mij toch wel meer begrip te hebben. En ik ondervind ook, ja, surtout met mijn cursisten ook, dat iedereen er toch wel meer en meer begint van af te weten. Of als er iets in de media komt, dat mijn cursisten in de klas komen van Christel, heb je het gehoord? Er is dat even onlangs dan van... er zijn ondertussen toch al bepaalde dingen in de media gekomen... met dan die app die er dan binnenkort gaat komen. De Domino-app. En dan door de KU Leuven gemaakt zal worden. Dus ik begin meer en meer begrip te krijgen. Ja, ja, ja. En ook dankzij jullie, omdat jullie het ook meer en meer in de aandacht brengt. Hè. Dat is dus ook dankjewel aan jullie, alleszins. Dat, ja, ja. En er zijn ondertussen nog een paar vragen binnengekomen, dus dat is nog even te beantwoorden. Hoe heeft de leeftijd een rol gespeeld in de evolutie van uw ziekte? Bij mij is het verslecht mij ouder te worden. Ik weet niet hoe dat komt of zo. Maar de leeftijd... Goh, ik was er vroeger van overtuigd, wel ook dan tussen mijn oren zat... Omdat ik dikwijls had en ja, ik denk... God, het is een moeilijke vraag uiteindelijk. Ik denk dat ik er gewoon mijn leren leven heb. Ik heb van kinds af aan problemen, altijd de buikpijn gehad. En ik denk gewoon dat ik er mij met leren leven heb. Gewoon, het is iets, ja... Maar ik weet niet wat dat de vraag eigenlijk bedoelt. Dus bij mij is het verergerd met ouder worden, als dat de dingen is, de evolutie. Of... Ja, ik denk dat ze dat bedoelen van... Is het erger geworden, wat u zegt? Ja, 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 ja.
En dat maakt me soms ook, ik het ook een beetje zorgen. Want ja, mijn leeftijd, ik maak me zorgen. Moest ik ooit in een ziekenhuis terechtkomen? Of stel je voor dat ik bejaard ben en dat er een moment komt dat ik hoop van niet, naar een woonzorgcentrum moet. Daar maak ik me soms nu zorgen om, dat ik denk van... Stel je voor dat ik nog altijd prikkelbaar... Ik zal dat misschien waarschijnlijk nog hebben. Hoe dat opgelost wordt als je... Ja, of... Ik stel me de vraag, zijn er soms mensen van oudere mensen, dus 80 en ouder, die ook nog het prikkelbare darmsyndroom hebben? Dus die vraag stel ik mezelf dikwijls altijd. Dus, maar ja, ben je even sluit op aan het denken, allee, hoe dat met ouder worden zou kunnen zijn? Ik denk dat het een vraag is. Ik kan het ook niet op antwoorden. Ja, dankjewel. Er is. Heeft u kinderen en indien ja, had de zwangerschap een positief of negatief effect? Ik heb kinderen, maar die zijn ondertussen al in de 30 en ik kan mij niet herinneren dat ik problemen had tijdens de zwangerschap. Nee, dat is waar. Denk niet. Waarschijnlijk heeft dat precies dan toch wel een positief effect gehad, ja. Ik heb geen problemen gehad tijdens mijn zwangerschap, nee. En viel u dat daarvoor en na de zwangerschap terug was? Ik heb gewoon... Die periode in mijn leven had ik bepaalde perioden dat ik opflakkering had en dan bepaalde perioden dat het beter ging. Maar ik heb er nooit bij stilgestaan. Heeft dat met mijn zwangerschap te maken gehad? Heeft dat met mijn kinderen? Dus dat, daar kan ik niet echt op antwoorden. Dat, ik denk bij mij nu meer en meer dat... Maar dat is een prognose dat ik voor mezelf maak. Dat waarschijnlijk altijd het probleem geweest is dat doordat ik een geprikkelde darm heb, dat bepaalde voedingsstoffen het altijd erger en erger gemaakt hebben. Want ik had dikwijls het gevoel ook... Die pijn in mijn darmen waren soms niet altijd krampen, maar was meer het gevoel precies dat dat een wonde was. Gelijk als je als kind valt en je hebt een schaafwond aan je knie. Ik had soms een indruk dat die pijn, dat dezelfde was in mijn darmen. Zo, dat dat meer pijn was van een wonde. Zo, van. Dus daarmee ben ik soms meer en meer te linken ook. Maar dat is een beetje zelf dokteren dat ik soms een beetje doe. Hè. Ik weet niet of het duidelijk is wat ik vertel. Ja. Krijgt u de klachten meestal meteen na het eten of ook tussendoor? Het was meestal na het eten. Maar ook tussendoor. Maar veel dikwijls na het eten. Want dat heb ik nu ook nog altijd als ik ergens naartoe moet of... Of voordat ik, als ik les geef... Ik zal nooit warm eten of veel eten voordat ik les geef. Om gewoon de schrik van dat ik naar het toilet of dat ik buikkrampen en diarree zal krijgen. Dus ik eet nooit zwaar voordat ik ergens naartoe moet. Dus ik zal ook altijd gewoon eten als ik thuis ben. En dat ik zeker ben dat ik niet het huis uit moet. Omdat het ook meestal na het eten is, ja. Ik kan me voorstellen dat het ook wel een serieus impact heeft op de manier waarop je leeft. Ja. Ja, en om duur wordt... Ik denk ook, die impact is zo groot dat om duur ook angstig wordt. Allee, het is niet een angstaanval, maar gewoon schrik hebt van... Je blijft voorzichtig. En ik weet dat ik nu in een periode ben, omdat het iets beter gaat, ga ik moeten proberen een beetje mijn knop in mijn hoofd te proberen om te draaien van... Probeer nou toch nog een keer gewoon te eten en gewoon, want om duur wordt het ook, denk ik, een beetje een vicieuze cirkel. Ik heb angst voor iets te eten, alleen toch uitgebreid te eten, vooraleer dat ik ergens naartoe ga. Die angst zit in mijn hoofd en ik moet minder proberen gefixeerd te zijn op mijn probleem, mijn buik en mijn... Allee, ik weet, het is duidelijk, je snapt waarschijnlijk wat dat ik... Ja, het is duidelijk, zeg. Dankjewel. Ja. Mooi antwoord, denk ik.
Er is ook nog een vraag. Heb je ook periodes waarin je voedingsmiddelen opeens weer niet kan verdragen? Ik denk dat komt... Ja, vroeger dacht ik dat. En dan was dat soms momenten dat ik niks meer durf eten. Dat ik alleen maar nog een rijstekoek en, of iets heel simpel had. Maar nu ben ik ook weer tot besef gekomen dat ik het niet altijd direct mag linken aan iets dat ik juist gegeten heb. Dat het ook dikwijls is van iets dat ik in de morgen of zelfs de dag ervoor gegeten heb. Dus ik mag het niet meer altijd linken aan iets dat ik juist op dat moment of juist voor dat ik krampen in mijn buik krijg, dat ik het daaraan mag linken. Dus dat ik... En die fout heb ik vroeger gemaakt, dus dat ik om duur niks kan meer durf eten. Dus, en nu, met dat ik, ja, dat ik zeg dat ik niks meer van fructanen eet, ondervind ik van dat er toch wel bepaalde voedingsstoffen zijn, voedingsstoffen zijn, die ik uiteindelijk wel mag eten en die ik verkeerd linkte aan mijn probleem. Dus als er mensen zijn die luisteren en die denken dat, ja, dat je er daar toch wel moet in opletten, dat je niet begint een verkeerde link te maken. Maar het is een zoektocht. Het is. Ik ben nog eigenlijk altijd... Ik ben al jaren en jaren aan het zoeken, maar... Ja. Het blijft eigenlijk wel van een zoektocht, maar ja. Want mijn ding is... Mijn antwoord is, je mag niet altijd... Verkeerd fixeren op een bepaald voedingsstof. Het kan soms van iets zijn dat je gisteren of een halve dag ervoor gegeten hebt. Dat ik ondervind. Oké, dat is heel interessant. Eens kijken, hè. Heb je ook in opstootperiodes voedingsmiddelen die je anders wel kan verdragen, dan opeens weer niet verdraagt en opeens op hevig op reageert? Goh, dat is wel zo'n beetje, denk ik, hetzelfde antwoord dat ik moet geven. Of, zoals ik geantwoord heb op de vorige vraag. Dus dat ik eigenlijk wel... Ik heb er juist ook het voorbeeld gegeven van appeltjes. Ik had heel graag appeltjes en ik was overtuigd dat ik altijd gezond en goed bezig was met mijn appeltjes. Omdat ik ook ergens als kind geleerd had... Ik liet die altijd wat bruin worden. Een bruin appeltje is goed tegen diarree. Maar ik was ook altijd mijn prikkelbare darm aan het linken met iemand die gewoon een keer een buikgriep heeft. Hoe moet ik het uitleggen? Ik ga weer zeggen van... Je mag niet altijd denken van wat dat je net gegeten hebt en dat je juist een opstoot hebt. Dat het altijd de oorzaak is van de maaltijd die je ervoor gehad hebt. Dus gelijk dat je juist antwoord hebt, je moet soms een dag teruggaan. En dat dan een voedingsstof is dat je al weet dat je niet, beter niet zou eten. Oké. Nog een mooie vraag. Als je een nieuwe patiënt zou ontmoeten nu, welke tips zou je dan geven? Ik denk naast die ene tip die je net heeft gegeven. Zoals ik nu weet, probeer het echt geen fructanen te eten. Dat is niet dat prikkelbare darm, want hoofdzakelijk, met mijn ervaring, toch een beetje ook de voeding is. En niet alleen de stress en tussen de oren. Want daar hoorde je ook nog heel veel van, dat eventueel trauma's zijn die je opgelopen hebt. Of. Ik denk dat mijn ervaring is dat je je meer moet oriënteren naar de voeding. En ook de stress, want we zijn ook mensen die stressgevoelig zijn. Maar probeer je toch meer en meer te oriënteren naar de richting van de voeding. De juiste voeding vinden. De zoektocht naar die voeding, ja. Oké, dankjewel. We hebben nog een vraag. Noteer je wat je eet? Ik heb dat gedaan, een heel boekje. Ik heb dat gedaan in het verleden. Maar
ben altijd toen ook op de verkeerde weg blijven gaan, ook al schreef ik het op. Totdat ik, ja, nu schrijf ik het niet meer op. Maar er is een periode geweest dat ik het allemaal opschreef in een schriftje. Maar het hield me eigenlijk niet veel verder. Ik bleef... Ja, mijn appeltjes en mijn peren. Dus ook al schreef ik alles op, ik bleef de verkeerde weg opgaan. Ja. Dus, Oké. Hoe heb je de studenten op de hoogte gebracht van je prikkelbare darm? Ik vind het niet altijd even makkelijk om nieuwe mensen op de hoogte te brengen van het probleem. Ik ben gewoonder. Gewoon gelijk. Ik vertel, zeg, ik heb een griepje gehad, of ik ben gisteren gevallen, of ik heb gelijk een andere aandoening. Vertel ik ook tegen de andere mensen. Dus, vroeger durf ik het eigenlijk niet zo goed zeggen, prikkelbare darmsyndroom. Omdat ik vind dat eigenlijk niet zo'n juiste benaming. Omdat prikkelbare darm geeft al een beetje zo precies van, het zit tussen jouw oren. Het, voor prikkelbaar geeft niet echt zo de richting van, want het wordt, voor mij is het eigenlijk, alleen, ik vind dat het een ziekte is, want syndroom aanschouwt. Maar nu ben ik er niet meer verlegen om ervoor te zeggen dat ik het prikkelbare darmsyndroom heb, omdat ik toch wel wil laten horen en laten zien van dat het toch echt wel een aandoening is en niet van die, ja, dat prikkelbare is het eigenlijk het verkeerde woord een beetje. Het is wel een prikkel die in je darmen is, maar voor naar de buitenwereld toe wordt dat toch meer bekeken van, het zit tussendoor. Allee, het zit een beetje tussendoren. Maar nu, ik ben er niet verlegen om en ik vertel gewoon. En de mensen luisteren wel en ze zijn wel altijd heel verrast als ik mijn verhaal doe. Ik doe het niet zo uitgebreid zoals ik het nu doe, maar toch... En ik krijg veel appreciatie en steun. Ja. Omdat ik er gewoon open in ben, ja. Er is iemand in de chat ook met u akkoord dat het een slecht woord is. Ah, ja. Als er dan geen vragen meer zijn, kan ik alleen u nog bedanken voor uw uitgebreide uitleg en ook voor uw tijd te nemen voor al onze vragen. Geen probleem. Dank je wel. Ja. Ah, ja, ik mag niet storen, zeker. Okay. Beste kijkers, daarmee zijn we aan het einde gekomen van ons symposium over het prikkelbare darmsyndroom. Iedereen die een aanwezigheidscertificaat wilt, kan tot en met eind deze week gaan naar emza.be/certificaat en registreren met het wachtwoord FODMAP in drukletters, gevolgd door het getal 18. FODMAP 18 dus. Nogmaals grote dank aan alle sprekers om deel uit te maken van dit evenement en aan ieder van jullie kijkers thuis om deel te nemen aan de livestream. We hopen dat je veel hebt bijgeleerd en, met een beetje geluk, dat we jouw volgend symposium weer op onze campus mogen verwelkomen. Bedankt om te kijken en nog een fijne avond.